Van de middag. De kampioenskeuringen in de diverse leeftijdsklassen met als slotstuk natuurlijk de algemeen kampioenskeuring. Waarbij we zullen meemaken wie de opvolger wordt van Ilja van Jentje Spleets. De laatste centrale keuringkampioene van vorig jaar. De dochter van Jurre. Zij zal haar titel dit jaar niet verdedigen, dus we krijgen sowieso een nieuwe kampioen. Het wordt heel interessant en spannend om te kijken hoe zich dat gaat afwikkelen vanmiddag. Een tweetal aangespannen rubrieken ook in het middagprogramma. Kampioenschap Friese merries voor de sjees. Lijkt een hele mooie en spannende rubriek te worden. En dan hebben we vlak voor de kampioenskeuring nog een rubriek tandems. Waarmee we dus een tweetal aantrekkelijke rubrieken in het middagprogramma kunnen verwachten. En zo hebben we vandaag weer een vol programma. Met natuurlijk ook vandaag de Jong Fokker van het jaar. Wordt gehuldigd vanmiddag. En we hopen, als alles een beetje mee zit, dat we dan om 5:30, 6 uur de kampioenen kunnen huldigen. Maar we gaan nu zo starten, aanvangen in baan 1 met de 3-jarige merries. En die mogen zich klaarmaken en naar de baan komen. De nummers 52 tot en met 59. Merries die dit jaar natuurlijk bekroond zijn met een eerste premie. En hier vandaag uitgenodigd zijn. En natuurlijk is een eerste premie mooi, maar vandaag is er natuurlijk ook nog het voorlopig kroonpredicaat weg te geven. Ring 1. De juryleden onder voorzitterschap van Corrie Terpstra. Inspecteur. In het gezelschap van inspecteur Jan Hellings en adjunct-inspecteur Manuel Gasseling. En hier bij mij in ring 2. Mevrouw Sabine Zwaga en de heren Bergsma en Van der Meulen. De jury staat er klaar voor. Het giet on, zei Sabine Zwaga. Nou, om u kan het wel ongaan. And of course, a warm and special welcome to all our viewers from abroad. We like to welcome you. And it's really fantastic that you can meet us through the live stream. We hope that you will enjoy the program of today, which contains many highlights, and of course we are looking forward to the moment of the day, the presenting of the new overall champion, and that will take place about 5:30 in the afternoon, we hope. Let's hope that the weather will stay good. We have got much quality which is selected around the year on several places in Holland. We zijn enkele minuten voor 8. En we willen graag de eerste paarden naar de baan. In baan 1 graag de 3-jarige merries. Aanvang beginnende met de nummers 52
53, 54, 55, 56, 57, 58 en 59. Rubriek 5a willen we graag naar de baan.
Volgens mij klaart het iets op. We kunnen wel blijven wachten, maar ik denk dat we gaan beginnen. De jury is er klaar voor. We hebben even geduld. We begrijpen dat de paarden even terug zijn gegaan naar de wagens. In baan 1 gaan we zo starten met de 3-jarige merries. De nummers 52 tot en met 59. Eerste merrie in de baan betreft catalogus nummer 140, Trista van Markzaten. De vader is Tjalle 454 en de moeder Frida van Markzaten. Moedersvader Jacob 302. Fokker, maatschap Hofstee in Gorredijk en in eigendom bij O. Reitsma en N. Hofstee in Hoornsterzwaag. De 3-jarigen stappen niet rond in de groep. We gaan direct individueel keuren. Dus nummer 52, of in ieder geval rubriek 5a, 52 tot en met 59. Mogen met spoed naar de baan komen. En we doen niet zoals bij opname dat ze allemaal eerst rondstappen. Nee, we gaan direct individueel starten. En inmiddels hebben we de eerste 2 paarden in de baan, zowel in baan 1 als in baan 2. In baan 1 komt nummer 57 binnen. Jinne T. van Sessing. Een stermerrie uit de combinatie Tiede maal Mijnse. En de fokker-eigenaar is de familie Tank. Nummer 57 stelt zich op voor de jury in baan 1. In baan 2 zien we rondstappen Trista van Markzaten, een dubbel A stermerrie. 8 jaar oud. De vader is Tjalle en moedersvader is Jacob. Reitsma en Hofstee uit Hoornsterzwaag zijn de eigenaren. De fokker is de maatschap Hofstee uit Gorredijk. In baan 2 nummer 140 Trista van Markzaten.
In baan 1 keuren we rubriek 5a, de 3-jarige stermerries. Dit jaar een eerste premie behaald op een locatiekeuring of een stamboekkeuring of een fokdag. En gaan vandaag natuurlijk een poging proberen om misschien wel het fel begeerde, het voorlopige kroonpredicaat binnen te halen. En dat geldt natuurlijk ook voor de 7 jaar en oudere stermerries. En bij de 7 jaar en ouderen hopen we vandaag natuurlijk ook een aantal merries te krijgen die het modelpredicaat of het voorlopig modelpredicaat binnen gaan halen. En zo willen we het graag zien. Niet te veel lawaai, niet te veel gekke dingen. Mooi op eigen benen. Dit was daarvan een heel mooi voorbeeld. Zeven jaar en oudere stermerrien in ring 2. U bent van harte welkom. Inmiddels 59, 1 baan 1, 59. Lot van der Wijnkade. Een dubbel A stermerrie uit de combinatie Menne maal Tjalle. En de fokker-eigenaar is Willem Lokhorst uit Ederveen. Nummer 59 staat opgesteld in baan 1. En in baan 2, 138, Maaike van het Kroetlaan. Jonge Reinder 452 uit de Silke M. Sterpreferent met 4 sterwaardige afstammelingen. Moedersvader Wopke 403. Fokker J. Elzinga en I. Elzinga van der Heijden in Kootstertille in eigendom bij G.R. Prinsen en mevrouw N. M. Visser in Boelenslaan. Een nette IBOP-score van 77 punten. De 10 jaar oud Maaike van het Kroetlaan. Reinder keer Wopke.
Dat was de drafpresentatie van 138, de Reinder maal Wopke. Maaike van het Kroetlaan. Jeltje van Pankoeken, nummer 52, komt in baan 1. Jurre maal Beert. En de fokker-eigenaar is O. Leijendekker uit Witmarsum. Nummer 52, 52, staat in de baan. En hier in de ring 237, mooie dame van Kreterenhof. De vader is Jerke 434. De moeder Balsdame van het Oostende, stamboekmerrie van Lammer 260. En daarvoor vinden we nog de beroemde Perel van het Zuid uit de fokkerij van Sipke Durks. De oudere fokkers onder u natuurlijk allemaal nog wel bekend. In dit geval fokker van deze mooie dame, mevrouw A.H. van Vervoorn, de kok in Hello. En de eigenaar is de heer P. de Haan in Beest. En een mooie rijproef score in de IBOP van 82,50. De tweede drafronde van mooie dame van Kreterenhof. Keurig gemonsterd door het team van de Nieuwe Heuvel. Waar natuurlijk ook Jerke jarenlang stond. Een thuisbasis had op de Nieuwe Heuvel in Lunteren.
Ring 2, 135 voor de jury. Griet van Dijkmania Staten. Ster Sport Triple A. De vader is Beert 411. Moeder Tjitske van de Zonsgaten, een sterdochter van drievoudig kampioen van de hengstenkeuring Volkert 353. Fokkereigenaar DB Dijkman in Marsum. En een mooie score van 83,5 punt in de IBOP-proef. ...53, 53. Keetje van het Brillenhof. Een stermerrie uit de combinatie Hette-Mal-Uldrik. De fokker is familie Willems van de Meerakker uit Hunsel. En de eigenaar is stoeterij Boszorg uit Sint-Antonius. Nummer 53 staat opgesteld in baan 1. Ring 2, rubriek 7a, 7 jaar en oudere stermerries, 139, Theodora P. Ster dubbel A.
De vader is Bikkel 470. De moeder Maxima P., een sterdochter van Onne 376. Fokker A. Pen in Bleesdijken en in eigendom bij A.J.H. Halman in Luinjeburt. Ja, nou, ik heb hem eerst zitten zaterdag dat ik niet kon slapen hebben. Vanochtend weer heel vroeg moet. Ik denk, wees nog borrel hebben. Nou, dat werkte niet, dus dan drink je nog één, drink je nog één. Nou, op een gegeven moment dacht ik, jezus. En inmiddels hebben we nummer 58, 58 in de baan, baan 3, baan 1, sorry, bij de 3-jarige Merries. Chiara van Zomerstaten, een ster met de combinatie Johannes maal Wikke. De fokker is Zomerstaten BV Mijns-Herenland. En de eigenaar is de heer Cor van Engelenhoven uit IJzendoorn. Nummer 58 staat opgesteld in baan 1. De drafpresentatie van 139, 139. Theodora P.
Voor de jury ring 2, 136, Lellebel van Dijkmania staat. Stermerrie van vader Tjalke 397. Uit Nan Abel van de Zonsgaten. En die is weer van Jasper 366. Fokker, echtpaar Dijkman en Van Rossum. En in eigendom bij DB Dijkman in Marsum. 136. Misschien iets later gearriveerd, natuurlijk ook bijzonder welkom. We zijn begonnen om 8 uur in een tweetal keuringsbanen vandaag. Ring 1, de 3-jarigen stermerries en in ring 2 de 7 jaar en oudere stermerries. Nummer 54, inmiddels in baan 1, 54. Juweel van Wetterzicht, een stermerrie uit de combinatie Timmenmaal Sapen. De fokker is Gert van Dijkhuizen en Margriet Griffioen uit Volga. En de eigenaren zijn mevrouw M. Akkerman uit Oldenborn en J. Akkerman uit Sint-Jacobi-parochie. Nummer 54 staat in baan 1. Vriendelijk verzoek daar in de hoek bij ring 2 om niet vanuit de zijkanten ook de hengsten aan te jagen. Ja, goed zo, Agen. Je bent goed wakker. Het was even een test. Dankjewel Marijn. Dat was Lellebel van Dijkmania Staten. Vervolgen we hier in deze ring met 142. 142. Uniek Prinseske Ster Triple A. De vader is Tjalle. Een sportelite, een preferente Triple A. Oud-kampioenshengst. Uit de Prinseske van Lutkepijem, een stermerrie van Rindert. Fokker A. Finnema in Luttelgeest, in eigendom bij familie I. de Vries in Oosterwolde. Met een menproef van 87 punten.
Ring 241, 141. Tilbina van het Goor. De vader is Alwin 469, sportpreferent AAA. Moeder Elisabeth van het Goor, sterdochter van Olgert 445. Fokker J. Winters in Vollenhoven, in eigendom bij Janine Venema en Peter Terpstra van Mitsland. Nummer 56 in baan 1, Linde van Stal Sipma. Een sterrenmerrie uit de combinatie Marcus Maldries. Fokker-eigenaar, de familie Piet Sipma uit Rottum. En deze 141 heeft nog een hele nette 83,5 punt in de IBOP tuigproef. Dan gaan we zo dadelijk hier in ring 2 rondstappen met de eerste groep, 7 jaar en oudere stermerrien. En natuurlijk benieuwd naar de voorlopige volgorde van het tal. En de volgende groep, 7 jaar en oudere sterren vanaf 143 tot en met 150 kunnen zich dan alvast gereed maken en naar de vooropstelling komen, zo dadelijk. The last one from the first group, 7-year-old star mares.
Eerste groep 7 jaar en oudere stermerrien. Pen in de aanslag. De volgorde voorlopig 135, 137, 142, 140, 141, 138, 136 en tenslotte 139. Ik herhaal 135, 137, 142, 140, 141, 138, 136 en 139. En inmiddels stappen in baan 2 de eerste groep oudere merries rond. Maar gaan we ook in baan 1 rondstappen met de rubriek 5a. De eerste groep 3-jarige merries. We gaan even kijken of dat allemaal lukt met de voorbrengers. Maar in ieder geval de volgende volgorde willen we in baan 1. Nummer 57. Nummer 59. 56, 52, 58, 54 en 53. Dus nogmaals 57, 59, 56, 52, 58, 54 en 53. '57, '59, '56, '52, '58, '54 en '53. Altijd De een jury. spannende rubriek. De jury is eruit. Voor het bespreken geef ik met alle genoegen het woord aan de woordvoerder van de jury, in dit geval mevrouw Sabine Zwaga. Goedemorgen allemaal, mede namens mijn collega's Piet Bergsma en Popke van der Meulen. Op deze 4e en laatste dag van de centrale keuring. In deze baan keuren wij de 7 jaar en oudere merries en we beginnen met de stermerries. Ik zal ze van onder naar boven toelichten. Het zijn allemaal eerste premiepaarden. We beginnen hier op de centrale keuring weer opnieuw. En we volgens de lat van de kroonverklaring, waarbij zowel het exterieur als de beweging aan hoge eisen moeten voldoen. Catalogus nummer 139 is een merrie met voldoende jeugduitstraling. Merrie die veel behang heeft, mooie halsvorm. Merrie die misschien iets gerekt aandoet. Voldoende bovenlijn, goede kruisligging. De merrie zou in stap meer gelijkheid mogen tonen. In draf toont de merrie voldoende beentechniek. Zou daarbij iets meer oprichting mogen tonen. Merrie wordt niet voorlopig kroon, maar bedankt voor de presentatie hier vandaag op dit erepodium. Dan gaan we verder met catalogus nummer 136. Een 11-jarige stermerrie die ruim voldoende rasuitstraling heeft. Een merrie die iets sterker in de aansluiting zou mogen zijn. Voldoende kwaliteit beenwerk heeft. In de stap zou ze iets meer ruimte mogen hebben, iets meer mogen aansluiten. De draf heeft voldoende balans. Ook deze merrie bedankt. Geen voorlopig kroon vandaag, maar wel een goede presentatie neergezet. Catalogus nummer 138 is een merrie met voldoende jeugduitstraling die iets hoogbeniger zou mogen zijn.
Merrie is iets naar voren gebouwd. De stap is actief en taktmatig. De draf heeft voldoende techniek. Ze zou die techniek nog iets meer omzet mogen zetten naar gedragenheid. Geen voorlopige kroon vandaag, maar wederom bedankt hier voor de presentatie. Catalogus nummer 141, een robuuste merrie. Merrie met een goede bovenlijn, zou iets opwaarts gebouwd mogen zijn. Merrie zou in de stap, die is wat kwetsbaar, zou ze meer regelmaat mogen laten zien. De draf, een goed achterbeengebruik, ruim. Merrie die vanwege de stap niet in aanmerking komt voor kroonverklaring. Dan catalogus nummer 140. Een hele royaal ontwikkelde merrie die een hele fraaie halsvorm heeft. Merrie die voldoende bovenlijn heeft. Het kruis zouden we graag wat minder hellend zien. Merrie die goed stapt met veel lichaamsgebruik en veel ruimte. Merrie heeft voldoende zweefmoment en balans in de draf. Merrie heeft een test afgelegd van 78 punten en wordt vandaag kroon verklaard. Catalogus nummer 142 is een zeer rastypische merrie. Veel behang, edel hoofd, mooie halsvorm. Merrie beschikt over een goede bovenlijn. Het kruis zouden we misschien iets minder hellend willen zien. Merrie heeft spijkerhard beenwerk. Achterbeen wel wat sabelbenig. Merrie stapt met voldoende tact. Draaft lichtvoetig met veel trit. Deze merrie heeft een triple A-score behaald en wordt vandaag ook kroon verklaard. Dan neem ik het even over, Henk. We gaan meteen door in baan 1 met de 3-jarige merries. En daarvoor geef ik het woord aan. Ik ben nog niet klaar, Dick. Oh, sorry. Catalogus nummer 137. Hoogbenige merrie, veel behang, veel statuur, goede kruisligging, royale schouderpartij. Merrie stapt taktmatig, zou iets meer ruimte mogen tonen in die stap. Draaft goed op eigen benen met voldoende balans, een goede houding. Merrie ook die al een triple A-score heeft en vandaag ook kroon wordt verklaard. Gefeliciteerd. En dan tot slot het kopnummer, catalogus nummer 135. Merrie met veel uitstraling, met een hele fraaie halsvorm, een heel mooi helder oog erop. Merrie die een goede bovenlijn heeft, voldoende kwaliteit beenwerk heeft. We zouden Merrie misschien iets minder week gecoacht zien. Merrie stapt heel goed, ruim en krachtig met veel lichaamsgebruik. Toont in draf goed achterbeengebruik met veel schakelend vermogen. Deze merrie die heeft ook een triple A-score, wordt kroon verklaard en deze merrie wordt ook uitgenodigd voor de modelverklaring vandaag. Gefeliciteerd met de behaalde resultaten. En nu mag jij, Dick. Dankjewel. Ja, ik begreep het niet helemaal. Dankjewel, Sabine. Maakt niet uit, de eerste keer. Ik geef het woord aan Corrie Terpstra in baan 1. Ja, bedankt. Goedemorgen. Dan gaan we door met de uitslag van rubriek 5a. De eerste groep 3-jarige stermerries voor eventuele kroonverklaring. We beginnen met nummer 53, een merrie met voldoende ras die een lange hals heeft, die in de bouw toch iets de jeugd mist. In de bovenlijn voldoende sterk is met een lang kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit, wel iets gehoekt in het achterbeen. In stap mist deze merrie vandaag toch de regelmaat en de tact is kort lang. In de draf maakt hij veel ruimte, kan goed schakelen, zou iets meer ruggebruik mogen laten zien. Deze merrie wordt vandaag geen voorlopig kroon. Dan nummer 54, een merrie die
iets langgeleinder kan zijn, wel voldoende ras heeft, wel iets edeler in het hoofd mag zijn. Merrie met een sterke bovenlijn is voldoende in de kwaliteit van het beenwerk. In de stap is hij iets kort, zou iets meer ruggebruik mogen laten zien in de stap. In draf heeft hij voldoende kracht, maar loopt iets te hoog in het ritme. Zou ik iets meer balans mogen laten zien in draf. Ook voor deze merrie geen voorlopige kroonverklaring vandaag. Nummer 58, een hele jeugdige merrie die veel front heeft. Ook een merrie die evenredig gebouwd is met voldoende voorbeenlengte. Ook een goede bovenlijn, zou iets meer lengte in het kruis mogen hebben. Het beenwerk is van goede kwaliteit, is wel iets sabelbenig in het achterbeen. In stap is hij voldoende qua lengte, maar zou iets meer ruggebruik mogen laten zien. Ook in zijn bewegingsafloop is hij iets Frans voor. In draf laat hij een hele goede draf zien met veel ruimte. Loopt ook mooi in balans, maar vanwege de beperktheid in de stap ook geen voorlopig kroonverklaring vandaag voor deze merrie. Dan nummer 52, voldoende langgelijnde merrie die iets rijker in zijn rasuitstraling kan. Wel een hele lange hals heeft, maar daarbij de opzet wat mist. Weer een merrie met een goede bovenlijn. Ook goede kwaliteit beenwerk. In de stap laat hij een takmatige stap zien, maar zou iets meer krachtiger kunnen doorstappen. Deze merrie is correct in zijn bewegingsafloop in het voorbeen. In de draf laat hij veel ruimte zien met een goede buiging in het achterbeen. Maar zou iets meer lichaamsgebruik en balans mogen laten zien in de draf. Ook geen voorlopige kroonverklaring voor deze merrie. Dan als derde geplaatst in deze groep nummer 56. Merrie die wel iets jeugdiger kan in zijn rasuitstraling. Wel heel veel ras heeft. Mist iets de lengte in het voorbeen. Is goed gesloten in de bovenlijn. Beschikt over heel droog en hard beenwerk. Heeft royale hoeven. In de stap laat hij veel ruimte zien, ook een goede takt in de stap. In de draf heeft hij een krachtig achterbeen, kan goed schakelen. Deze merrie wordt vandaag voorlopig kroon verklaard. En dan willen we de twee kopnummers, nummer 57 en 59, graag uitnodigen voor de kampioenskeuring vanmiddag. Ook deze merries zijn voor 59 is het een definitief kroon en voor 57 een voorlopig kroon. Vanmiddag worden deze merries ook verder toegelicht. Dankjewel Corrie voor de toelichting van de eerste groep 3-jarige merries. Met op kop nummer 57. En daarnaast nummer 59. Deze twee voorlopige kroonmerries zien we vanmiddag ook terug voor het kampioenschap. 3-jarige merries. Daarnaast nummer 56 voorlopig kroon. Dan krijgen we nummer 52, 58, 54 en 53. Natuurlijk prachtige merries.
Maar net niet het kroonpredicaat behaald. Maar natuurlijk dit jaar op de keuring al een geweldige eerste premie behaald. En dan gaan we zo genieten van een ereronde. We wachten even dat de lintendame nemen we even plaats midden in de baan. Gaan we genieten van een ereronde. Fokkers en eigenaren, van harte gefeliciteerd. Kan ik snel tussendoor even 143 nog voorstellen. Veren van Wielster Pracht. Een Wieberen 464 maal Jasper. Fokker-eigenaar J. Pracht in de Wilgen. Een mooie score van 84,50 in de IBOP rijproef. En vandaar natuurlijk ook die Sport Triple A score. And here was the result of event 5A, the 3-year-old mares. Number 57 and number 59 will be turned for the championship. The 57 is a preliminary crown, 59 is a crown, and 56 is also preliminary crown. And then event 7A, on top 135, she's a crown mare. 137 is also crown mare, and both mares will join in at the championship later today. Two more crown mares in this event, it's number 142 and 140. Een sterrenmerrie uit de combinatie Marcus Marchalle. De fokker is R. Rijnga uit Sint-Nicolaasga. En de eigenaar is L. Venje van der Leij uit Garijp. Nummer 60 inmiddels in baan 1. Hier voor de jury 148. 148. Yveske van JHV. De vader is Heike 482. De moeder Teertske van de Hameren. En die is van Fritse. Fokker-eigenaar JHV in Garijp. Mooie scores. 84 punten. 84,50 punt voor de ABFP onder het zadel. En aangespannen totaal 89 met een tuigproef van een 8. Imponerende cijfers derhalve.
Ring 2, catalogus nummer 147, Warber Ster dubbel A. Stamt af van vader Bartele 472, de moeder Geldau van de Vestahoeve, fokkereigenaar D.J. de Vries in Steggerda. Een IBOP-menproef van 77 punten. 147. Nummer 62, Janke L.W. Een stem met de combinatie Johannes Gjalt. Fokker Eigema, familie Ludema uit Witmarsum. Nummer 62 staat opgesteld in baan 1. En dat was 147. De volgende.
144 hier in ring 2. Wopke Ster A. De vader is Vonger, 478. De moeder Ulkje E. Sterdochter van Andries, 415. Fokker J. Siegers in Leutingen-Wolde, in eigendom bij Hendrik Eppinga te Oude Mirdum. ABFP van 73 punten en aangespannen 74,5. 144. Nummer 61, Joy van der Meijkade. Een dubbel A Stermerrie. De vader is Tiede. De moeder is een dochter van Pier. En de fokker-eigenaar is Willem Lokhorst uit Ederveen. Ring 2, 145, 145. Wienvrouwen van stal Redia, Ster. De vader Hessel 480. Moeder Vrouwtje van stal Redia, Ster preferent en prestatie. Fokker-eigenaar mevrouw
L. Dijkstra Siebinga. En B. Dijkstra in Oudenschoot, tevens eigenaar. Nummer 66 in baan 1, Laurine W. van der Sprong. Een stemmerrie uit de combinatie IJzermalbeert. En de fokker-eigenaar is mevrouw A. van Kempen-Elbersen uit Rijkenvoort. Nummer 66, Laurine W. van der Sprong. Staat opgesteld in baan 1 bij de rubriek 5B, 3-jarige merries. ...149 hier in ring 2. 149. Wilhelmina van Dijkmania Staten. De vader is Eibert 419. De moeder Meindertje van de Zonsgaten, kroon, preferent en prestatie, dubbel A.
fokkereigenaar DB Dijkman in Marsum. Een IBOP rijproef met 69,50. Ja. Dan krijgen we nummer 67 in baan 1, Laura van der Middengras. De vader is Timmen. De moeder is Boukje van der Wijkade, een sterdochter van Jisse. De fokker is J.A. Ammerlaan Maarsen. En de eigenaar is mevrouw A. Duiven Letninga uit Hartwerd. Nummer 67, Laura van der Middengras in baan 1. Met A-select gewoon. Yes. De nummers. Die moeten dan melden bij. Ja, mijn nummer.
Ring 246, 146. Jip van Nico Stables. De vader is Wolfert 467. De moeder Regie Boszorg. Fokker JFM van de Boogaard Weert. In eigendom bij G. van Rossum in Overasselt. Met een inboeperijproef van 78,50. Hey, was het goed? Hey?
Wat is jurykorf nou dan, Greetje? Beginnen jongens, kom. Op verzoek van Nienke Bakker gaan we weer door. Doe dat maar, maakt me niks uit. Nou, we willen toch proberen om de draad weer op te pakken. Vriendelijk verzoek aan de jury om even deze kant beter op te komen. Piet, of je even het hekwerk wil repareren. Het is weer droog, we gaan weer beginnen.
Graag de jury weer naar hun stekje. Dan gaan we hier even kijken of we dit kunnen repareren. Die komt eerst. Ja, in de herkansing 146 zou je bijna willen zeggen 1 voor 146. Jip van Nico Stables de Wolfert maal Volkert van G. van Rossum in Overasselt. Nummer 65 in baan 1, Jivan van de Keppelse straat. Stemmer die uit de combinatie Mijnte mal Onne. De fokker-eigenaar is S.A.R. Putman uit Laag Keppel. Nummer 65, inmiddels weer in baan 1 bij de 3-jarige Merries. Even een verzoek van Jong KFPS. Als u zich heeft opgegeven voor de meet and greet, graag even melden bij het Jong KFPS. Daar begint zo een clinic, dus graag melden bij de stand van het Jong KFPS als u zich heeft opgegeven.
Ring 2 voor de jury 150, 150, Sierda Chalina AB. De vader is Alwin 469, moeder Chalina B, sterdochter van Bente 412, fokker mevrouw A. Kuipers Brouwer in Jelsum en in eigendom bij mevrouw G. Schalkwijk Algera in Maarsen. En een IBOP-score van 77,50. En dat is de laatste 7 jaar en oudere stermerrie uit deze tweede groep. En dan vervolgen we straks hier het programma in Ring 2 met de kroonmerries, te beginnen met rubriek 8a. En die vindt u op pagina 122. ...64, 64, Lente van de Ridderdiek. Jongen Alwin. Uit de stemmerrie van Bartelen. En de fokker-eigenaar is mevrouw A. Duiven-Lettinga uit Hartwerd. Nummer 64 staat opgesteld. In baan 1, rubriek 5, 3-jarige merries. Uiteraard 8b. In plaats van 8a straks met de kroonmerries. En 8b begint op pagina 123. En dan gaan we zo dadelijk hier in ring 2 de paarden op tal zetten. Deze tweede groep, 7 jaar en oudere stermerries. En benieuwd uiteraard naar de motivatie van de jury.
De tweede groep oudere stermerries kunnen aantreden. Schrijft u maar weer eventjes mee. 146, 147, 148, 144, 149, 150, 145 en 143. Ik herhaal ze voor u. 146, 147, 148, 144, 149, 150, 145 en tenslotte 143. Een mooie groep. En zeer benieuwd uiteraard naar het jurycommentaar zo dadelijk. En of en hoeveel er eventueel een kroonpredicaat kunnen verdienen. En een vriendelijk verzoek aan de kroonmerries uit rubriek 8b om deze ook gereed te hebben zo dadelijk richting de vooropstelling. Meldt u zich even bij onze ringmeester Rijn Hettinga. Nummer 63 in baan 1, rubriek 5b, driejarige merries. Cora van Bijntem, nummer 63, 63. De vader is Tiede, de moedersvader is Ulrik. De fokker-eigenaar is de familie Hilliger uit Hegebijntem. Nummer 63 in baan 1. En onderwijl zijn de heren Van der Meulen en Bergsma en mevrouw Zwaga onderling nog aan het discussiëren. Alle drie natuurlijk volledig bewust van hun verantwoordelijkheid in deze. Het moment is daar. We gaan met veel genoegen luisteren naar het commentaar bij monden van jury, voorzitter en woordvoerder, mevrouw Sabine Zwaga. Ja, dankjewel. De tweede en laatste rubriek 7 jaar en oudere stermerries. Wederom een mooie groep paarden die zich allemaal weer goed hebben gepresenteerd. We beginnen met catalogus nummer 143. Merrie met ruim voldoende rasuitstraling. Merrie die een sterke lendenpartij heeft, die iets opwaarts gebouwd zou mogen zijn. Merrie zou in stap, de stap is wat kwetsbaar en zou meer ruimte mogen hebben. Draf heeft de merrie een mooi gebruik van het voorbeen, zou daarbij meer ruggebruik mogen tonen. Bedankt voor de presentatie, maar geen voorlopig kroon hier. Dat zijn we nodig erbij, dat kunnen we later doen. Ja? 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 Ja, maar... We gaan verder met catalogus nummer 145. Merrie die iets rijker in de rasuitstraling zou mogen zijn. Merrie die gezegend is met een hele goede bovenlijn. Merrie stapt resoluut, soms wat ongelijk achter.
De draf heeft Mary een goed achterbeengebruik. Ze zou daarbij iets meer lichaamsgebruik mogen tonen. Een hele correcte eerste premiester Mary, maar ook geen voorlopig kroon vandaag. Dan komen we bij catalogus nummer 150. Mary met veel behang. Mary die iets opwaarts gebouwd zou mogen zijn. Mary die voldoende ruim stapt, maar soms wat moeite heeft met de tak daarin. De draf was voldoende. Deze Mary die wordt geen voorlopig kroon. Daarin zou ze in de bouw en in de stap wat meer mogen overtuigen. Dan catalogus nummer 149. Mary met veel front, mooie halsvorm. Mary die in de lendenpartij wat sterker zou mogen. Beenwerk droog. De stap is kort en kwetsbaar. In draf heeft de Mary een mooi voorbeengebruik. Zou daarbij meer in verbinding mogen lopen. Deze Mary had geen toereikende test. En extremematig zou de Mary niet meer staan. Maar in beweging komt de Mary tekort aan de hand voor voorlopig kroon. Dan gaan we verder met catalogus nummer 144. Mary met ruim voldoende rasuitstraling. Mary met een sterke bovenlijn en hele sterke lendenen. Goede kruisligging, royale hoeven. De Mary stapt kordaat, sluit goed aan met het achterbeen bij het voorbeen. In draf toont de Mary een mooi voorbeengebruik. Deze Mary heeft geen voldoende test, maar die overtuigt ons wel zodoende dat hij het nog een keer mag proberen. En die wordt voorlopig kroon verplaatst. En u mag best applaudisseren, want dat is het ene hoogste predicaat hier voor de Friese Marys. Dan gaan we verder met catalogus nummer 148. Mary met statuur. Mary die hoogbenig is, die een sabelbenig achterbeen heeft. Mary die droog beenwerk heeft. De stap is kordaat en met veel souplesse en ruimte. In de draf toont de Mary vermogen, voldoende opwaarts. De Mary heeft een triple A-score en wordt daarmee kroon verklaard vandaag. En dan op catalogusvolgorde, dan 147. Even kijken hoor. Ja, op catalogusvolgorde de catalogusnummers 147 en 146. Beide Marys kroon. Beide Marys uitgenodigd voor de kampioenskeuring. En beide Marys uitgenodigd voor de modelverklaring. Gefeliciteerd. Dankjewel. En uiteraard het nodige enthousiasme langs de kant. 3 maal kroon en 1 maal voorlopig kroon. Een mooie score van deze tweede groep 7 jaar en oudere stermerries. 2-tal uitnodigingen voor de kampioenskeuring alsmede voor de modelverklaring. Ik breek even Het zonnetje schijnt. En wat wil je dan nog meer? Dick, aan jou het woord. We krijgen de volgende groep 3-jarige merries binnen. Rubriek 5b, nummer 62, voorlopig op kop. Daarachter 64, 65, 67, 60, 63 en 66. Dus 62, 64, 65, 67, 60, 63 en 66. Nog even het woord aan Sabine Zwaga.
Nou, we hebben aparte procedures hier op de centrale keuring, met name voor de 7 jaar en oudere paarden. En ik heb net gezegd dat de kopnummers uitgenodigd worden voor de kampioenskeuring. Maar wij gaan in de modelverklaring, daar gaan we de paarden uitzoeken die uitgenodigd worden voor de kampioenskeuring. Duidelijk, dankjewel. En uiteraard aan 144 en 145 uit deze groep het verzoek om zich te melden zo dadelijk bij de dopingcontrole. 144 en 145. Die worden vriendelijk verzocht zich te melden bij Nienke Bakker ten behoeve van de dopingcontrole. Volgens mij is de jury eruit in baan 1 bij de 3-jarige merries. En geef ik het woord aan mevrouw Terpstra. De uitslag van de tweede rubriek 3-jarige merries. Nummer 66, een merrie die iets langgeleinder mag zijn, ook iets meer front mag hebben, wel een goede bovenlijn heeft. Ook met een goede schouderligging. Is iets hellend in het kruis. Het beenwerk is hard en droog. Heeft ook voldoende lengte in het voorbeen, is wel iets gehoekt in het achterbeen. En in de stap zou deze merrie toch iets meer regelmaat en tact mogen laten zien. De draf zet hij het voorbeen heel ruim weg, maar mist in het achterbeen toch iets de kracht en mist ook wat de oprichting in draf. Deze merrie wordt vandaag geen voorlopig kroon. Dan krijgen we nummer 63, een merrie met een hele sympathieke uitstraling, ook veel ras, veel front. Een merrie die in de bouw iets de voorbeenlengte mist, ook daardoor iets neerwaarts gebouwd is. Heeft een goede bovenlijn, is ook hard en droog in het beenwerk. In de stap stapt hij wel met voldoende tact, maar is iets kort in de stap. Is ook, moet ook correcter in de bewegingsafloop in het voorbeen. In draf maakt hij voldoende ruimte, ook voldoende buiging in het achterbeen, maar zou iets meer oprichting mogen tonen in draf. Ook deze merrie wordt vandaag ook geen voorlopig kroon. Dan nummer 60, een hele royale, langgelijnde merrie met veel rasuitstraling, ook edel in het hoofd. Is voldoende in de bovenlijn, zou iets minder hellend in het kruis mogen zijn. Het beenwerk is correct gesteld, maar zou toch meer kwaliteit mogen tonen. In de stap is hij voldoende taktmatig, maar mist daarbij iets het lichaamsgebruik. In draf laat hij voldoende ruimte zien, zet het voorbeen heel ruim weg. Maar zou het achterbeen meer onder de massa mogen brengen, dus meer draven met een dragend achterbeen. Deze merrie wordt ook geen voorlopig kroon.
Dan nummer 67, een merrie die iets de jeugduitstraling mist. Wel een merrie met voldoende front, ook een goede sterke bovenlijn. Merrie beschikt over hard en droog beenwerk. In de stap laat hij een goede tact zien, ook een hele resolute stap met voldoende lichaamsgebruik. In draf toont hij voldoende oprichting, heeft heel goed achterbeengebruik met veel kracht en ook veel buiging. Deze merrie wordt vandaag voorlopig kroon. Ring 2, de eerste kroonmerrie. 154, Wolkje van de Zonne. Merrie met voldoende rasuitstraling door veel front, die wel iets edeler in zijn hoofd kan. Merrie zou een iets schuinere schouder mogen laten zien. Heeft wel een hele sterke bovenlijn. Is iets hellend in het kruis. Merrie beschikt over droog beenwerk met hele royale hoeven. Deze merrie laat een hele goede, ruime en taktmatige stap zien met veel lichaamsgebruik. Ook in draf laat hij heel veel kracht en een goed zweefmoment zien. Ook deze merrie wordt vandaag voorlopig kroon. Nummer 64 krijgt een uitnodiging voor de kampioenskeuring en is ook voorlopig kroon. En hetzelfde geldt voor nummer 62, ook voorlopig kroon en een uitnodiging voor de kampioenskeuring. Dankjewel Corrie voor de uitleg van deze groep. 62 en 64 zien we vanmiddag terug bij het kampioenschap driejarige merries. 65 en 67 ook voorlopig kroon geworden. En natuurlijk ook 60, 63 en 66. Ontzettend bedankt voor de deelname. Een groep hele mooie merries. 3 jaar oud. Altijd weer afwachten. Dit jaar of op een locatiekeuring of op een fokdag. Ster geworden. Maar hoe staan ze dan in september er nog voor? Nou, dat hebben we nu gezien. Prachtig. En we gaan ook weer snel door met de volgende rubriek 5C. En hier in ring 2 dus op dit moment 154, 154. Wolkje van de Zonne van de hengst Alwin 469 uit de moeder sterpreferente Corinne Z, moedersvader Lodewijk 431. Fokker Johan Onderdijk in Zwolle in eigendom bij Vriesenstal van HMV in Alst. En een nette score van 80 punten in de IBOB rijproef. Dan staat er heel hinderlijk op het terrein, op het achterterrein voor de klep van een vrachtwagen een auto. Het lijkt mij een Mercedes met het kenteken K099 XP. K099 XP. De Mercedes graag zo snel mogelijk deze even verplaatsen.
Nummer 69 staat opgesteld in baan 1. Koosje van der Kadik. Een stermerrie uit de combinatie Bartele maal Jasper. De fokker-eigenaar is Hadeboer uit Sint-Johannesga. Koosje van der Kadik, nummer 69 in baan 1. Nummer 73 in baan 1. Klaske van de Lage Landen. De jonge Alwin. De moeder is Sietske van de Lage Landen. Een stermerrie uit Onne. De fokker is John van der Lippen uit Linden. En de eigenaar is ook John van der Lippen uit Linden. Nummer 73, Klaske van de Lage Landen. Nou, dan kan ik zien dat die camera daar staat.
And here are the results of event 7B. The numbers 146 and 147 are declared crown and have an invitation for the model declaration. Number 148 is also crown and 144 preliminary crown. And the results of event 5B, the numbers 62 and 64 are invited for the championship. And together with numbers 65 and 67, those 4 horses are preliminary crown. Rubriek 8b. Baan 2, 153, 153, Zoe K. De vader is Bartele 472, de moeder Willemien B. Sterdochter van Beert 411, fokker eigenaar Hendrik Kuiper in Oosterend. ABFP onder het zadel 77 punten en aangespannen 73,5 met een 6,5 voor de tuigproef. In de baan 1, Jolina van de Marwijk. Een sterrenmerrie uit de combinatie Johannes Keertjerk. En de fokker-eigenaar is K.E. Bauma uit de Dragster Compagnie. Nummer 71, Jolina van de Marwijk.
Nummer 68 in baan 1, Kayla van der Groenesteeg. De vader is Tiede. De moeders vader is Ulrik. De fokker is BM Bulthuis en BP van Tevelen uit Wamel. En de eigenares is mevrouw NJL van de Korput uit Best. Nummer 68, Kayla van der Groenesteeg. Tiede maal Ulrik. Baan 2, catalogus nummer 155. Janneke van Dulve. Van vader Tjalke 397. Uit de modelpreferente prestatie Triple A Mary Imke van Panhuis. Moeders vader Jasper. Fokkereigenaar mevrouw W.P.H. van Tilburg in Wijk en Aalburg. Een IBOP menproef met 77,50. 155.
En dan krijgen we nummer 75 in baan 1. Lieve van der Zomerdijk. Een 3-jarige stermerrie uit de combinatie Johannesmal-Bikkel. En de fokker-eigenaar is HAM Smit uit Wochnum. Nummer 75 in baan 1, rubriek 5C, 3-jarige merries. Voor de jury ring 2, 156. 156. Wietske Kroonsport AAA. De vader is Tjalle 454. Moeder Itzje van Altena, een sterdochter van Mewis. Fokker en eigenaren de heer G. Samplonius en Maartje Vriend in Mirrens. Met een mooie IBOP rijproefscore van 82,50.
krijgen we het nummer 74 in baan 1. Lara van Oostenburg. De stermerrie uit de combinatie Tjalle Maalbeert. Fokker-eigenaar Arie Hoek uit Dragster Compagnie. Nummer 74 staat opgesteld in baan 1, rubriek 5C, 3-jarige merries. In de ring 157, 157. Ietje Y. De vader is Tjalle, 454. Moeder Akke van het Spoorzicht, de stamboekmerrie van Bente, 412. Fokker-eigenaar André Iedema in Wietgaard. Een rijproef IBOP 78,50.
Nummer 70 staat in baan 1, Josephine uit de Krachten. Stermerrie uit de combinatie Menne maal Alwin. De fokker-eigenaar is de heer M.H.A. Schothorst uit Soest. Nummer 70 staat opgesteld, Josephine uit de Krachten. De tweede groep kroonmerries wordt terug verwacht. En de derde groep mag zich gereed maken en zo dadelijk deze kant ook opkomen. Geef ik u de volgorde. En die is precies zoals ze in het boekje staan vermeld. 153, 154, 155, 156 en 157. Herhaal ik ze nog een keer voor u. 153, 154, 155, 156 en 157. En natuurlijk benieuwd of er uit deze groep ook nog meer paarden worden uitgenodigd voor de eventuele modelverklaring later vandaag. Goed. We gaan eens horen via Sabine Zwagen hoe het gesteld is met de kwaliteit in deze tweede groep kroonmerries. Sabine. Veel kwaliteit. Het zijn natuurlijk ook kroonmerries, dus die voldoen aan hoge eisen. En die doen nu een gooi naar het modelschap. Dus in deze rubriek is het de vraag of ze uitgenodigd worden voor de modelverklaring later op de dag. Catalogus nummer 157. Merrie met veel rasuitstraling. Merrie die niet uitgenodigd wordt voor de modelverklaring. Daar zou ze wat opwaartser gebouwd voor mogen zijn. En ook het kruis wat minder hellend mogen zijn. En de stap zou wat resoluter mogen. Prachtige kroonmerrie, bedankt dat je hier was. Maar geen uitnodiging. Dat geldt wel voor de 4 paarden die hierop volgen. Dus alle 4 merries zien we graag terug in de modelverklaring. Gefeliciteerd. Mooi kort en krachtig. Super. Proficiat. En die zien we later vanmiddag dus terug. Ze krijgen natuurlijk door onze penningmeester nog een rozet aangestoken. Miel Jansen. Nummer 72, Jacobien van de Oostkade. Een 3-jarige stermerrie uit Epke. Moedersvader is Norbert. En de fokker-eigenaar is A.J. van Zwol uit Waarland. Nummer
72. 3 jaar oud, Jacobien van Oostgaarde in baan 1. The results for event 8A, the numbers 153, 154, 155 and 156 are invited for the model declaration. Applaus, dames en heren. Een mooie groep, u hebt het Sabine Zwager horen vertellen. De Kroonmerries uit de rubriek 8C zijn welkom op dit moment hier bij ring 2. Te beginnen met 158.
188 in ring 2. Prinses van de Terpen, kroon dubbel A. De vader is Tjalbert en de moeder is Hilde van de Terpen en die is van Sapen. Fokker Rudy Rienstra te Wommels en in eigendom bij Daniel Cabrera in Heber City. Een IBOP-menproef met 77 punten als totaalscore. En dan gaan we de 188. rubriek 5C op tal zetten, 3-jarige merries. En die willen we in de volgende volgorde graag binnen hebben. Nummer 69, nummer 69, dan 75, 70, 68, 72, 73, 71 en 74. Dus de volgende rubriek 3-jarige merries. ...69... 75... 70... 68... 72... 73... 71... en 74. En dan hebben we de groep weer compleet. Rubriek 5C in baan 1, de derde groep, 3-jarige merries. Welke merries krijgen uit deze groep een uitnodiging voor zowel het kampioenschap, maar welke merries behalen ook het voorlopige kroonpredicaat. ...159 hier in ring 2. Romy van... De jury is eruit. Jullie mogen halt houden en dan geef ik het woord aan mevrouw Terpstra.
Romy van het Hof ter Smissen, Kroonsport, AAA. De vader Beert 411, moeder Trienke van Noordwijk, moedersvader Andries. Fokker 11 van der Smissen in Relichem. En in eigendom bij mevrouw E.T. Liano in Harkema. IBOP rijproef met 88 punten totaal. Dan komen we bij de uitslag van de derde rubriek stermerries. Nummer 74 is een merrie met veel jeugduitstraling die een lange hals heeft, maar misschien daar iets de kap mist. Heeft wel een lichte hoofd-halsaansluiting. Is sterk gebouwd in de bovenlijn. Zou iets minder hellend in het kruis mogen zijn. Het beenwerk is fijn en voldoende droog. Is wel iets sabelbenig in het achterbeen. In draf laat deze merrie voldoende ruimte zien. Zou iets losser in de bovenlijn mogen zijn. Mist ook iets het ruggebruik. De stap is op dit moment toch de beperking voor deze merrie. Deze merrie zet het linker achterbeen helemaal buiten de massa in stap. Dus geen voorlopig kroonverklaring voor nummer 74. Nummer 71, een hele langgelijnde merrie met veel ras, edel hoofd, hele lange hals, ook veel behang. Merrie zou iets opwaartser in de bouw mogen zijn. Heeft een voldoende sterke bovenlijn, ook met veel lengte in het kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit, verder ook correct gesteld. In draf zien we een beweging met voldoende ruimte, ook wel buiging in het achterbeen, maar zou iets krachtiger door mogen treden in het achterbeen. In stap laat deze merrie vandaag helaas de tak niet zien, is kort lang, zou ook meer door mogen treden in het achterbeen. Dus vandaag is de stap de beperking voor een kroonverklaring. Ja. Dan krijgen we nummer 73. Een jeugdige merrie met een goede rasuitstraling. Is horizontaal gebouwd. Heeft veel lengte in de hals. Is een evenredig gebouwde merrie met veel lengte in het voorbeen. Heeft een goede bovenlijn. Is iets hellend in het kruis. Heeft heel fijn en hard droog beenwerk. In de draf laat hij een voldoende lichtvoetige draf zien. Ook met voldoende ruimte, maar mist daarbij nog iets de kracht en de balans. In de stap laat hij vandaag mist hij iets de regelmaat. Zou iets meer kracht ook mogen tonen vanuit het achterbeen. Deze merrie wordt vandaag geen voorlopig kroon verklaard. Dan nummer 72, een grootramige, iets gerekte merrie. Die iets opwaartser in de bouw kan zijn. Die ook iets luxer in zijn rasuitstraling mag. De bovenlijn is hij voldoende. Het beenwerk is ook van voldoende kwaliteit. Merrie laat een ruime stap zien. Zou iets meer lichaamsgebruik ook in de stap mogen laten zien. In de draf draaft deze merrie wel met veel ruimte. Moet iets meer oprichting laten zien. Ook het voorbeen iets verder uitleggen. Ook deze merrie wordt vandaag geen voorlopig kroon verklaard. Dan nummer 68, een hele langgelijnde merrie die iets de Friese rasuitdrukking mist. Wel heel veel lengte in de hals, ook met een mooie lichte hoofd-halsaansluiting. Is sterk in de bovenlijn. Heeft hele
Fijn en droog beenwerk, is wel sabelbenig in het achterbeen. Stapt ruim met voldoende tact, zou iets resoluter door mogen treden in het achterbeen. In draf laat hij een lichtvoetige draf zien, waarbij de merrie iets meer oprichting moet tonen en ook iets meer door mag treden in het achterbeen. Deze merrie wordt vandaag geen voorlopig kroon verklaard. Dan nummer 70, een royale merrie die iets opwaartser in de bouw kan. Heeft wel heel veel lengte in de hals, maar zou iets verticaler in zijn hals mogen slaan. Merrie zou iets geslotener over de bovenlijn kunnen zijn. Is hoog en hellend in het kruis. Heeft fijn en droog beenwerk met hele royale hoeven. In de stap laat hij een ruime, taktmatige stap zien, waarbij ook het voorbeen ruim weg wordt gezet. In draf laat hij ruimte zien met een goed achterbeengebruik. Zou iets meer over de rug mogen draven. Deze merrie wordt ook geen voorlopig kroon verklaard. Daarvoor moet de bovenlijn toch sterker zijn. En dan nummer 75 wordt voorlopig kroon verklaard en uitgenodigd voor de kampioenskeuring. En dat geldt ook voor nummer 69. Dankjewel Corrie voor de uitleg van deze groep, rubriek 5C, driejarige merries. En terug zien we vanmiddag nummer 69 en nummer 75 bij het kampioenschap driejarige merries. En natuurlijk ook nummer 70, 68, 72, 73, 71 en 74. Ontzettend bedankt voor de deelname. Alleen de nummers 69 en 65, 70 zien we vanmiddag terug voor het kampioenschap driejarige merries. Ring 258, Escada M. De vader is Deutschen 24 uit een teunersmoeder Quincy van de Ketting. Fokker M. Mulgien in Deurningen in eigendom bij Tineke de Boer in Noordwijk. 158. And the results of event 5C, the numbers 69 and 75 are preliminary crown and invited for the championship. Rubriek 5D mag richting baan 1 komen. En de eerste hebben we inmiddels in de baan, nummer volgens mij 76. Jill Y, een stermerrie uit de combinatie Tiede, maal Tjalle. De fokker is André Idema uit Wijdgaat. En de eigenaar is JJA Vrolijk uit Ommeren. Nummer 76 staat inmiddels, of staat bijna opgesteld in baan 1. De vierde groep driejarige merries.
Ring 2 voor de jury 160, Victoria van Zomerstade, Kroon en Sport A. De vader is Norbert 444 uit de moeder Amalia Annie. En die stamt weer af van Onne 376. Fokkereigenaar Zomerstade BV in Mijnsherenland. En een menproef in de IBOP 73,5 punt. In baan 1 hebben we de nummer 82, de 3-jarige Lopke van de Biel. Een triple A-merrie uit Alwin. Moedersvader is Deutschen. De fokker is H.J. en O. van der Bijl uit Veenendaal. En de eigenaar is Willem Lokhorst uit Ederveen. Nummer 82, Lopke van der Biel.
in baan 1. Bij de kroonmerries zijn we toe aan 165. 165, zus van de Bokkenfarm. Vader is Hessel, 480. Uit de moeder Doortje van de Bokkenfarm. Sterdochter van de hengst Beert, 411. Fokker C.J. Beentjes in Heilo. En in eigendom bij Kees Star in Rijnsburg. ABFP-test gelopen met 78 punten onder het zadel en aangespannen 75.
Ring 2, 164, 164. Zita van Steendans, kroon AA. De vader is Beert 411. De moeder Wikkelien C. van de Ketting, sterdochter van de hengst Andries 415. Fokker Maren Meijer in Hagervelde en in eigendom bij Jeffrey en Marianne Maan, Rapid City. In South Dakota. Nummer 81 in baan 1. Luca Liefke van de Marblehoeve. Een stermerrie uit de combinatie Tiede-Maltime. Fokker-eigenaar is de heer E. Ludolfi uit Kolmerpomp. Luca Liefke van de Marblehoeve staat opgesteld in baan 1. Rubriek 5D, 3-jarige merries. ...161, 161. Tetske van de Peesterhoeve, kroonsport AA. De vader is Tjalle, 454. De moeder Noes E. en die is van Ulbert, 390. Fokkereigenaar J. Eckert in Peest. Een ABFP-test met 78 punten.
Nummer 79 in baan 1, Grace Dame. Een stermerrie uit de combinatie Marcus maal Wimmer. De fokker is S. Hoeksma uit Drogeham. En de eigenaar is R. Martens uit Uffelte. Nummer 79 staat in baan 1. Rubriek 5D, 3-jarige merries. ...162, Veronique W.E. Kroonsport AA. 162, vader Reinder 452, moeder Renske van de Kooipleets. En die is van Jasper 366. Fokker heer Wietse Wiebinga in Kollemerswaag. In eigendom bij mevrouw F. de Jong Haarsma in Ternaard. En een hele nette IBOP-rijproef met 80 punten.
Nummer 80 in baan 1, Lutske van Kolkenlaan. Een stermerrie uit de combinatie Julius maal Deutschen. De fokker-eigenaar is W.S. Sonnema uit Anjum. Nummer 80 in baan 1. ...163, 163, Wietske van Hendriks Hingem, Kroon, AA. Vader Bartele, 472, moeder Mirte van Klaver, Fjouwer, sterdochter van Adel, 357, fokkereigenaar H. Akkerman in Rotster-Houlen. En een tweetal scores van 77 punten, zowel onder het zadel als aangespannen in de ABFP.
nummer 78 in baan 1, Janneke van Schaefer. Een Tiemenmaal Pier. De fokker is mevrouw J.M. Schaefer uit Zwolle. En de eigenaar is W.E. Lokhorst uit Edeveen en mevrouw A. Bloemendal uit Lunteren. Nummer 78.
Misschien kan firma Koopman er een muziekje onder gooien. Het ritme van de regen bijvoorbeeld. Ja, dit willen we. En dan gaan we links, waar Stan Derksen staat, gaan we beginnen met de wave, ja? Stan, door je knieën. 1, 2. Ja, jongen, zo word je nooit warm, hè? We gooien de weef er even in, Dick. Ja, ik heb het geprobeerd, maar misschien krijg jij het voor elkaar hier in Friesland, Henk. Nou, firma Koopman, deze muziek worden we een beetje treurig van. Het weer is er ook al niet na. Dus iets vrolijke muziek. Heeft de Koopmans de snollebalkens ook beschikbaar? Geen weef voor elkaar krijgen. Dus we gaan het wel even proberen nog een keer. Goed, we gaan door. De kroonmerries. Schrijft u maar even mee. Door. 162. 163. 164. 161. 160. 165. 188 en 159. Ik herhaal ze nog een keer voor u. 162, 163, 164, 161, 160, 165, 188 en tenslotte 159. Inmiddels nummer 83 in baan 1, Jenneke van Dulven. De stermerrie uit de combinatie Tiede, Maltjalke. Fokker-eigenaar is mevrouw W.P.H. van Tilburg uit Wijk en Aalburg. Nummer 83 in baan 1, rubriek 5B. 3-jarige merries. De groep compleet gaan rondstappen en natuurlijk straks per microfoon het verhaal van de jury
aan u verteld door Sabine Zwaga. Benieuwd of er uit deze groep ook paarden worden uitgenodigd voor de modelverklaring later vanmiddag. Natuurlijk een felbegeerd predicaat. Eisen daarvoor zijn uitermate streng, doch rechtvaardig. En we gaan dat vanmiddag met elkaar meemaken of er een aantal paarden worden verhoogd in graad. Dat wil zeggen het hoogst haalbare predicaat voor een merrie, het modelschap. (64-1) omhoog. Goed, in spanning wachten wij natuurlijk het oordeel van de jury af en het wordt aan u gemeld door onze voorzitter van de jury, Sabine Zwaga. Ja, dankjewel. Tweede groep kroonmerries. En voor de modelverklaring stellen we de hoogste eisen aan het exterieur. Rasbouw en beenwerk moeten gemiddeld meer dan 7,5 zijn, gemiddeld. En nou ja, dat nemen we ook een beetje mee in de beoordeling hier. Beweging kan niet meer compenseren voor het exterieur. 159 is een merrie met veel statuur, veel behang, mooie lange hals, goede bovenlijn. Merrie zou opwaarts gebouwd mogen zijn en ook minder hellend in het kruis. De merrie stapt goed. In draf zou ze nog iets meer balans in de wendingen mogen tonen. Wordt niet aangewezen voor de modelverklaring. Exterieur niet toereikend. Dan gaan we verder met 188. Dat is een evenredig gebouwde merrie die een goede bovenlijn heeft, die meer kwaliteit in het beenwerk zou mogen tonen, ja, ook wat minder week gecoacht zou mogen zijn. En de voorbijstand zou wat correcter mogen. De merrie stapt goed, met veel lichaamsgebruik, ruimte en tact. Ook in draf een goed gebruik van het achterbeen. Maar zoals gezegd, een heel sterk bewegende merrie. Maar in het exterieur komt ze tekort voor modelverklaring. Catalogus nummer 165 is een grootramige, royaal ontwikkelde merrie. Met een goede bovenlijn die opwaarts gebouwd zou mogen zijn. Merrie die zou in stap meer ruimte en meer tact mogen laten zien. En in draf voldoende achterbeen, iets meer oprichting. Ook geen uitnodiging voor de modelverklaring.
Ja, catalogus nummer 160 is een merrie die heel positief opvalt qua exterieur. Een hele moderne, luxe merrie met lang gelijnd, goede bovenlijn, goede kruisligging en hard beenwerk. Deze merrie heeft een sportpredicaat en om aangewezen te worden moet ze in zowel stap als draf extra overtuigen, minimaal een 7,5 gemiddeld halen. Helaas was dat vandaag niet het geval, dus ook geen aanwijzing. Catalogus nummer 161 is een merrie met veel front. Merrie met een voldoende sterke bovenlijn. Goede kruisligging. Merrie zou iets meer kwaliteit in het totale beenwerk mogen laten zien. De stap was wat gehaast. In draf zou de merrie meer zweefmoment mogen ontwikkelen, meer ruggebruik mogen ontwikkelen. Bedankt voor de presentatie. Prachtige kroonmerrie. Geen uitnodiging voor de modelverklaring. Dan catalogus nummer 163. Een merrie met veel behang. Merrie die misschien iets royaler gelijnd zou mogen zijn. Goede bovenlijn. Merrie heeft een goede romprichting. Ja, voor de modelverklaring dan kijken we naar het exterieur. En dan zouden we het kruis echt minder hellend willen zien. Merrie heeft wat droog beenwerk. De stap had voldoende tact en ruimte. In draf toont de merrie veel afdruk. Loopt mooi op eigen benen, opwaarts. Maar zoals gezegd, qua exterieur zien we iets waardoor we haar niet doorverwijzen naar de modelverklaring. Dat geldt wel voor de catalogus nummers 162 en 164. Gefeliciteerd met de aanwijzing. We zien jullie graag terug vanmiddag in de modelverklaring. En dan gaan we weer snel door in baan 1. Want we hebben daar nog 2 rubrieken 3-jarige merries te gaan. Maar we zien nu rubriek 5D rondstappen, 3-jarige merries met voorlopig op kop nummer 79, dan 83, 82, 76, 78, 80 en 81. En zo ziet u maar, het kan snel veranderen. Zo staan we in de regen en zo staan we weer in een prachtig zonnetje. En hopen dat het vanmiddag zo een beetje blijft. Want we lopen natuurlijk al behoorlijk achter op het programmaschema. Maar we doen ons best. Even een mededeling voor 103 en 164 bij deze kroonmerries. U wordt verwacht straks bij de dopingcontrole. 103 en 164. Die beide paarden graag bij de dopingcontrole. De jury is eruit in baan 1 en geeft de microfoon aan mevrouw Terpstra. Ja, dankjewel. De vierde groep 3-jarige stermerries. We beginnen met nummer 81. Een merrie met veel rasuitstraling, verticale hals die iets neklengte mist. Is verder correct gebouwd, is iets hellend in het kruis. De stap is takmatig en voldoende ruim, is iets Frans in zijn bewegingsafloop voor. Merrie laat een hele krachtige draf zien met heel veel buiging in het achterbeen. Zou het voorbeen iets meer uit mogen leggen. Helaas is de kwaliteit van het beenwerk op dit moment niet voldoende voor een kroonverklaring. Dan hebben we nummer 80, een langgelijnde merrie die iets opwaartser gebouwd kan zijn. Merrie werd wel veel rasuitstraling, die misschien iets de edelheid in het hoofd mist, maar wel een hele verticale hals heeft. Is correct in de bovenlijn, iets hellend in het kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit, is iets gehoekt in het achterbeen.
In de stap mist hij toch de ontspanning. Toont heel veel spanning in de stap. Zou de pas iets correcter mogen afmaken. En is op dit moment in het voorbeen te afwijkend. In de draf loopt hij met een iets te hoge ritme. En mist daarbij ook wat de balans. Maakt de pas niet helemaal af. Deze merrie wordt vandaag ook niet voorlopig kroon verklaard. Dan nummer 78, een hele grootramige merrie met veel front, verticale hals, die iets lichter in de hals mag zijn. Merrie die lang gelijnd is, maar wel iets neerwaarts gebouwd is. Voldoende in de bovenlijn, hellend in het kruis. In stap laat ze een voldoende tact zien, maar mist daarbij iets de kracht en het lichaamsgebruik. De draf is voldoende ruim, maar mist wat oprichting. Zet het voorbeen heel ruim weg, maar houdt daarbij de rug iets vast in draf. Deze merrie wordt vandaag ook niet voorlopig kroon verklaard. Dan nummer 76, een merrie met heel veel jeugduitstraling. Ook een heel rassige merrie die evenredig gebouwd is. Ook horizontaal gebouwd is met een hele lichte hoofd-halsaansluiting. Een goede bovenlijn, voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is fijn en droog, is wel iets gehoekt in het achterbeen. In de stap laat hij voldoende tact en ruimte zien. En in de draf heeft hij voldoende kracht met veel buiging. Ook voor deze merrie geen kroonverklaring vandaag. Beenwerk, kwaliteit beenwerken zou meer kwaliteit mogen uitstralen. Nummer 82, een merrie met veel rasuitstraling, een verticale hals die iets meer lengte in de hals zou mogen hebben. Een merrie met een goede schouderligging, ook een voldoende bovenlijn. Merrie is fijn en droog in het beenwerk, heeft royale hoeven, standen zijn correct. In stap laat hij voldoende tact zien, zou iets meer buiging in het achterbeen en iets resoluter mogen doorstappen. In draf laat hij een goede draf zien met een goed achterbeengebruik. Ook veel zweefmomenten, kan goed schakelen. Deze merrie heeft ook een ABFP gelopen met 84 punten, is daardoor triple A. En mede vanwege deze goede ABFP-test wordt deze merrie vandaag kroon verklaard. Dan hebben we nummer 83. Wordt vandaag ook voorlopig kroon en uitgenodigd voor de kampioenskeuring. En nummer 79 ook voorlopig kroon en een uitnodiging voor de kampioenskeuring. Hier bij de kroonmerries toe aan 166. Wieze Dame W. van de Pixen, kroon dubbel A. De vader is Pier 448. Uit de moeder Chic du Chardonnay, een sterdochter van de hengst Ilke 367. Fokkereigenaar de heer René Wijnstra in Daarle. Mooie cijfers in de ABFP. Onder het zadel 78,5. En voor de aangespannen proef 73,5.
Nummer 79 en nummer 83 zien we vanmiddag terug bij het kampioenschap driejarige merries. Deze merries zijn voorlopig kroon geworden. Nummer 82, door haar goede test is die definitief kroon. En natuurlijk nummer 76, 78, 80 en 81 ook. Ontzettend bedankt voor de deelname. Dan gaan we naar de volgende groep, groep 5D. Rubriek 5DE. And here the results of event 5D. 3-year-old mares. The numbers 79 and 83 are preliminary crown and invited for the championship. And number 82 is crown. The results on event 8C, the numbers 162 and 164 are invited for the model declaration. ...167, 167, Yveske van der Klei, kroon de Bela. Vader Beert 411, moeder Lopke Joukje, sterk preferent. Moedersvader Tjalke 397, fokkereigenaar familie Braam in Voorst. 78 punten voor de IBOP rijproef. Nummer 85 staat in baan 1. Jansje Hester van de Merksken. Een stemmer de combinatie Olbrand-Sapen. En de fokkereigenaar is de familie Okkema uit Siegerswoude.
Rubriek 5e. Nummer 85. Janse Hester van der Merksken. Ulbrand Maalsapen. ...168 Willeke H. Kroon, triple A. De vader is Epke 474. Moeder Silke Maaike, Kroon, sport, preferent en prestatie met een dubbel A. Moedersvader Volkert 353. Fokkereigenaar WHP Hendricks in Reusel. Met een hele mooie score in de ABFP-test onder het zadel. 86,50 en aangespannen 83,50. Willeke H. 168.
En inmiddels komt in baan 1 binnenstappen nummer 84. Liske van der Ridderdijk. Een stermerrie, een 3-jarige stermerrie uit Omer. Moeders vader is Eibert. En de fokker-eigenaar is mevrouw A. Duiven-Lettinga uit Hartwerd. Nummer 84, rubriek 5E, 3-jarige merries in baan 1. $170. Salvador van Lutkepeiem, kroon triple A. Vader is Hessel, 480. Moeder Akke Setske van Lutkepeiem, sterdochter van Jasper, 366. Fokker Nanne Ozinga in Boyle en in eigendom bij Arno Thomassen in Lunteren. Een IBOP-rijproef met een totaal van 82 punten. Maar de zin is te sterk. Ja. Ik vind het lekker. We hebben in dit geval, ik zei nog wat anders, maar ik zei nog, ik ga even Salvador van Lutkepeiem van Arno Thomassen. Ja. Nee. Nee?
Edouard, Jara van Wilven, Stefanie Owen, Imke van Panus, zowel voor even de prestatie, Triple A van Jasper, was de moeder van Jara, de Fokker is mevrouw W.P.H. Mathilde Wijk Alburg, de eigenaar zijn Jeffrey en Lady Palmars. Nummer 86, 86. Jara is van de school. Kroon dubbel A. Dan Spier 448. Moederszilde stepdochter van Brent 413. Fokker mevrouw Kempen, ouders Rijssel. In eigen woonwegen. Binnen aan de sleur en Ellen van Kempen Rijssel. In de toekomst punten totaal van 77. Met 189 aan het hoofdstel. Irsi C. Kroon Sport Triple A. De vader is Hessel 480. De moeder Uukje C.
ster sport preferent en prestatie. Fokker J.M.W. Cent in Netterden in eigendom bij mevrouw I.R. Pen in Heelweg. Met een fantastische score van 93 punten voor de IBOP rijproef. (189) IRCC. Nummer 77 staat opgesteld voor de jury in baan 1, Lana van de Kadik. Een AA stermerrie, 3 jaar oud. De vader is Tiede. De moeder is Dana van de Kadik, een kroon sportmerrie van Maurits. En de fokker-eigenaar is H. de Boer uit Sint-Johannesgaap. Nummer 77 in baan 1. (169) 169, Wende van de Zunne, kroon AAA. De vader is Alwin 469. Moeder Jasmijn Z, een sterdochter van Beert 411. Fokker Johan Onderdijk in Zwolle en in eigendom bij Rosanne Palermo. Postadres in Oude Mirdum. En een mooie IBOP menproefscore van 82 punten.
bordjes erop. Nummer 91, Jantje van Veemhof. We stemmen uit Tiede. Moedersvader is Jesse. En fokker-eigenaar is H. Beun uit Waardenburg. Nummer 91 staat opgesteld, of bijna opgesteld, in baan 1. Goed, we zijn toe aan het op tal zetten, zoals we dat dan zo mooi omschrijven bij deze groep Kroonmerries uit rubriek 8D. Schrijft u maar even mee. 167, 170, 169, 171, 166, 168 en tenslotte 189. Ik herhaal. 167, 170, 169, 171, 166, 168 en tenslotte 189. Dat is op dit moment althans de volgorde. Oh. Ja, wij schrijven beide mee. Kijk, 167,
70. 169, Ja. 171, 166, 168 en 189. Jo, Jullie zijn allebei geslaagd. dank. Ja, wij doen het goed. Voilà. En dan ontwaar ik onze lintendame Vronie van As, maar van der Tol. En zij gaat zo dadelijk samen met bestuurslid Roelof Bos de rosette uitreiken. Ook bij deze groep kroonmerries. Die nog wordt besproken door de jury. De heren Bergsma en Van der Meulen en mevrouw Zwaga. Zij bepalen uiteraard de gang van zaken bij deze kroonmerries. En benieuwd zijn we natuurlijk om te horen of er ook uit deze groep paarden weer een aantal wordt uitgenodigd voor de modelverklaring straks in het middagprogramma. Normaliter is dit natuurlijk wel de categorie waaruit die paarden worden geselecteerd. En we zijn wederom erg benieuwd naar de indrukken van de jury met betrekking tot de kwaliteit in deze groep. Met alle genoegen geef ik de microfoon aan mevrouw Sabine Zwagen en zij zal u de uitslag melden. Ja, de laatste groep kroonmerries. We beginnen met de toelichting van catalogus nummer 189. Merrie die zeer opvallend presteert in de sport. We zijn nu met een exterieurbeoordeling bezig. Het is een merrie die voldoende jeugd uitstraalt. Die we qua exterieur wat sterker en bespierder in de bovenlijn zouden willen zien. En ook het kruis zou wat langer mogen. De merrie die kon wat overtuigende stappen en draven. Fijn dat de merrie hier geweest is, maar die wordt niet aangewezen voor de modelverklaring. Catalogus nummer 168 is een merrie, als die de baan in komt, met veel uitstraling, veel presence. Merrie met veel behang. Zou iets sterker mogen in de bovenlijn en iets minder hellend in het kruis. Ook zouden we de aansluiting wat sterker willen zien. En dat klinkt allemaal streng, maar we hebben de lat heel hoog gelegd. En we kijken nu naar een modelwaardig exterieur. Merrie zou ook in beweging wat meer mogen overtuigen. Wordt niet aangewezen voor de modelverklaring. Catalogus nummer 166 is een evenredig gebouwde merrie met een sterke bovenlijn, een recht kruis, goede kruisligging dus. Merrie die iets opwaarts gebouwd zou mogen zijn, wat ruimer zou mogen stappen, in draf een goed achterbeengebruik heeft, maar geen aanwijzing voor de modelverklaring. Catalogus nummer 171 is ook een royale merrie die iets rijker in de rasuitstraling zou mogen zijn. Merrie heeft een voldoende sterke bovenlijn en voldoende kruisligging, maar zou iets opwaartser gebouwd mogen zijn. De stap is voldoende. In draf toont de merrie veel afdruk en souplesse, maar het exterieur is niet toereikend voor aanwijzing. Dan komen we bij catalogus nummer 169. Een evenredig gebouwde merrie met een goede bovenlijn. Kruis zal wat minder hellend mogen. Merrie die iets meer lengte in de hals zou mogen hebben. Merrie die
in draf een goed achterbeengebruik heeft, wel iets in een hoog ritme blijft draven, maar in stap meer zuiverheid zou mogen laten zien. En dat maakt ook dat we haar niet aanwijzen voor de modelverklaring. Dat geldt wel voor de nummers op catalogusvolgorde 167 en 170. Gefeliciteerd, jullie mogen een ronde verder en we zien jullie graag terug vanmiddag. Nummer 87, Jitske H. staat voor de jury. In baan 1, de 3-jarige Mary uit Tiede. De moedersvader is Jasper. En de fokker-eigenaar is W.H.P. Hendricks uit Reuzel. Nummer 87 staat inmiddels in baan 1. Dat was de groep Kroonmerries. We gaan hier zo dadelijk door met de modelmerries. Hereby the results for event 8D. The number 167 and number 170 are invited for the model declaration and the championship. Labella van der Meijkade. Labella van der Meijkade staat voor de jury. De 3-jarige Stermerrie uit Tiede. Tiede is de vader. De moeder is Elisabeth. Moeders vader is Sape. En de fokker-eigenaar is W.E. Lokhorst uit Ederveen. Nummer 88. Tiede Sape staat inmiddels opgesteld voor de jury.
Nummer 90 in baan 1. Lutske H. Een stemmertje combinatie Tjebbe Alwin. De fokker is S. Haverman uit Noordbergen. En de eigenaar is de heer Piet Wijnterp uit Rottum. Nummer 90, rubriek 5e, staat opgesteld voor de jury.
Nummer 89 staat opgesteld in baan 1. Loeke van het Holven. Een triple A stermerrie uit de combinatie Tiede maal Pier. En de fokker is Roel Delbroek uit Oudbergen. En de eigenaar is de heer EBH van Onselen uit Ansen. Nummer 89, rubriek 5E, 3-jarige merries. Loeke van het Holven.
We hebben de uitslag van rubriek 5e. Tot even puzzelen. Maar die willen we graag in de volgende volgorde binnen hebben. Nummer 77, 87, 89, 84, 85, 90, 88, 91 en 86. Nogmaals dus, rubriek 5e, driejarige merries, 77, 87, 89, 84, 85, 90, 88, 91 en 86. Dan gaan wij zo hierna de rubriek 5F doen. Dat is de laatste rubriek driejarige merries. We gaan ervan uit dat het ongeveer een uurtje duurt. Dan zal het om en nabij 2 uur zijn. En dan doen we in deze baan, dezelfde baan, de modelverklaring. Dus direct achter rubriek 5E doen wij, 5F, doen we de modelverklaring. En daar zien we straks graag de nummers 135, 146, 147, 153, 154, 155, 156, 162, 164, 167 en 170 voor terug. Dus direct na de rubriek 5F. Dus over ongeveer een uurtje gaan we beginnen met de modelverklaring. En dat doen we in deze ring. En daarna gaan we snel de ring ombouwen naar de hoofdring.
De jury is eruit. Ik geef het woord aan mevrouw Corrie Terpstra voor een indruk van de jury over deze groep, 3-jarigen, de laatste groep. Corrie Terpstra, aan jou het woord. Ja, dankjewel. Beginnen we met nummer 86. Een evenredig gebouwde merrie die horizontaal is in de bouw. Heeft een voldoende lange verticale hals. Met een goede schouderligging, ook voldoende in de bovenlijn. Beenwerk is van goede kwaliteit, is iets gehoekt in het achterbeen. In de stap laat hij voldoende ruimte en activiteit zien. Is iets toontredend in zijn bewegingsafloop. Op dit moment is de draf voldoende ruim, maar erg op de voorhand. Mist daarbij ook het krachtige achterbeen en loopt in een iets te hoog ritme. Deze merrie wordt vandaag geen voorlopig kroon. Dan komen we bij nummer 91, een hele grootramige, langgelijnde merrie met veel front die in zijn rasuitstraling iets edeler kan, ook iets edeler in zijn hoofd kan. Is in de bouw iets neerwaarts, heeft wel een goede bovenlijn, is iets kort en hellend in het kruis. Heeft heel fijn beenwerk, ook heel droog beenwerk, lang gecoat, is iets recht in het achterbeen. De stap is voldoende takmatig, maar zou iets resoluter mogen doorstappen. Ook iets meer ruggebruik mogen tonen in de stap. Datzelfde zien we eigenlijk terug in de draf. Wel voldoende ruimte en voldoende buiging in het achterbeen, maar iets te weinig lichaamsgebruik. Ook deze merrie wordt vandaag geen voorlopig kroon. Dan hebben we nummer 88, een merrie met veel rasuitstraling, een edel hoofd, ook voldoende verticaal in het front. Een merrie die wel iets neerwaarts gebouwd is, ook iets voorbeenlengte mist. Voldoende is in de bovenlijn, heeft droog beenwerk, is met hele royale hoeven. In de stap moet hij op dit moment toch meer tact laten zien. In draf heeft hij wel voldoende ruimte, ook voldoende buiging in het achterbeen, maar loopt met een iets te hoog ritme, waardoor hij niet helemaal zijn pas kan afmaken. Deze merrie wordt vandaag ook geen voorlopig kroon. Nummer 90, een merrie met veel rasuitstraling, verticaal in het front, voldoende edel in het hoofd. Heeft een goede schouderligging, ook een goede bovenlijn, is correct gesteld in het beenwerk. Heeft ook beenwerk van goede kwaliteit met goede royale hoeven. In de stap is hij iets gehaast, zou iets meer zijn pas mogen afmaken, ook iets meer ruggebruik mogen tonen. Is iets toontredend in de bewegingsafloop voor. In de draf heeft hij voldoende ruimte, maar zou iets meer mogen doortreden in het achterbeen. Ook deze merrie wordt vandaag geen voorlopig kroon. Nummer 85, een voldoende langgelijnde merrie die evenredig gebouwd is. Met voldoende verticale hals, ook een lichte hoofd-halsaansluiting.
Zou in de voorbeenlengte wel iets langer kunnen. Merrie met een goede bovenlijn, ook veel lengte in het kruis. Op dit moment is de stap erg kwetsbaar. Mist zo nu en dan iets de takt. In draf laat hij een goed achterbeen gebruik zien met veel buiging. Zou iets meer oprichting mogen tonen aan de hand. Deze merrie heeft deze week een ABFP-test gelopen met een 7,5 voor de stap en een 8,5 voor de draf. En vanwege deze goede cijfers in de ABFP-test wordt deze merrie vandaag definitief kroon. Komen we bij nummer 84. Een hele grootramige, langgelijnde merrie met veel rasuitstraling, veel behang. Ook heel verticaal in de front met een hele mooie voorbeenlengte. Een goede bovenlijn. Kwalitatief goed beenwerk met royale hoeven. Laat een hele ruime en takmatige stap zien met veel lichaamsgebruik. In draf maakt hij voldoende ruimte, ook voldoende oprichting. Zou misschien iets krachtiger in het achterbeen door mogen treden, maar mede vanwege de goede stap wordt deze merrie vandaag voorlopig kroon. Komen we bij nummer 89. Deze merrie wordt vandaag definitief kroon en mag mee naar de kampioenskeuring. En dan krijgen we nummer 87, ook deze merrie voorlopig kroon en een uitnodiging voor de kampioenskeuring. En hetzelfde geldt voor nummer 77. Ja, mooi. Gewoon 12 naar de kampioenskeuring, hè? Daar ben je. Hè, draaien? Die jongen achter. Rubriek 5F. De laatste groep 3-jarigen is aan de beurt. Te beginnen met de 92. ...92 tot en met 98.
Als eerste opgesteld voor de jury 94. Liefke van de Oude Kleefse Baan, Ster. De vader is Tiere 501. De moeder Silke van de Oude Kleefsbaan. Moedersvader Uldrik 457. Fokker G. van Rossum in Overasselt in eigendom bij JJA Vrolijk in Ommeren. Hereby the results on event 5E. The numbers 77, 87 and 89 get an invitation for the championship. 77 and 87 are preliminary crown. 89 is crown. And also 2 other horses got a promotion. 84 is preliminary crown and 85 is crown.
In de ring 95, 50, 95, 95 Jolien S.A. Ster, dochter van de hengst Marcus 491. De moeder Nista van Sinada, moedersvader Beert 411, fokkereigenaar A. van Derper West Vleteren. Mededeling voor de rijders deelnemend aan het kampioenschap van de merries voor de Sjees. Op dit ogenblik lopen we een uurtje achter, dus hou daar even rekening mee. Voor de jury opgesteld 98. Na dieet Jeltsen Wilera, sterdochter van Jurre 495. De moeder Weltsen Ster Sport AA. Fokkereigenaar de heer W.M. van Eck en mevrouw D.P.R. van Eck uit Middag, afkomstig uit Vianen.
baan. 92, 96 en 97 met spoed richting de vooropstelling. In de ring 93, Juffer van Burmania. De vader is Minne 496. De moeder Kanne van Burmania, ster en sport. Moedersvader Maurits 437. Fokker R.A. Faber in Sint-Nicolasga en in eigendom bij dochter Klaske Faber te Hinderlopen.
Voor de jury 92 Laliek van de Meikade. Een sterdochter van de hengst Johannes 484 uit Lieke van de Wijzend. Moedersvader Pier 448, fokker-eigenaar W.E. Lokhorst te Ederveen. Ja. '96.
96, Janne van Sinada. De vader is Omer 493. De moeder Sianke van Sinada en die is van Stendert 447. Fokkereigenares mevrouw A.S. Oosterbaan in Opende.
597. Jolise Birte van Vriesburg, sterdochter van Ulbroon 502. De moeder Lise Birte M. Kroonsport AA. Moedersvader Chalbert 64. Fokker-eigenaren WP Elzinga en A.J. Roos te Nijenholt-Paden.
De volgorde van de laatste groep schrijft u maar weer even mee. 92, 93, 95, 96, 97, 98 en tenslotte 94. Ik herhaal ze nog een keer voor u. 92, 93, 95, 96, 97, 98 en 94. Dat is de stand van zaken op dit ogenblik. Terwijl de jury nog eens de paarden als geheel in de groep in ogenschouw neemt en hier en daar nog een kanttekening plaatst, gaan we toch in de richting van het slotakkoord van de groepen driejarigen die we tot dusver hebben voorbij zien komen. Even voordat Corrie het woord neemt, graag aan de trainerstallen en aan de eigenaren de paarden die uitgenodigd zijn voor de modelverklaren, graag na deze groep zo snel mogelijk naar de ring. Dus de paarden die voor modelverklaring komen, zo snel mogelijk na deze rubriek hier naartoe komen. Het woord is aan Corrie Terpstra voor de bevindingen van de jury met betrekking tot deze laatste groep driejarigen. Nou, dat is het ook. Ja, dankjewel. De laatste groep driejarige merries van vandaag. We beginnen met nummer 94. Een merrie met veel rasuitstraling. Een langgeleide merrie die voldoende lengte in de hals heeft. Ook een voldoende bovenlijn heeft. Goede schouderligging. Is droog in het beenwerk. Heeft iets kleine hoeven. In de stap is hij voldoende taktmatig, maar zou iets ruimere pas kunnen tonen, iets actiever door kunnen stappen. In draf laat hij wel veel ruimte zien, ook voldoende buiging, maar zou iets meer oprichting mogen tonen in draf. Deze merrie wordt vandaag geen voorlopig kroon. ...98 is een langgeleide, evenredig gebouwde merrie met voldoende lengte in de hals. Zou iets opwaartser gebouwd mogen zijn. Is ook iets hellend in het kruis. Heeft correct en droog beenwerk.
Met name de stap vandaag is wel voldoende taktmatig, maar erg kort. In draf laat hij wel een opwaartse draf zien met een goed achterbeengebruik en voldoende balans. Maar de stap is vandaag te beperkt voor een aanwijzing voor voorlopig kroon. Net 97. 97, een merrie die nog heel veel jeugduitstraling heeft. Met een voldoende lengte in de hals, ook een hele lichte hoofd-halsaansluiting. Zou in de bovenlijn wel iets sterker mogen zijn. Het beenwerk is heel fijn en van goede kwaliteit, ook goede hoeven. In stap laat hij een voldoende en ruime en taktmatige stap zien. In draf ook voldoende ruimte, ook lichtvoetig, maar mist daarbij nog iets de kracht. Deze merrie wordt vandaag ook geen voorlopig kroon. Dan krijgen we nummer 96, een hele stoere merrie, ook sterk gebouwd, die iets lichter in de hoofd-halsaansluiting kan. Wel een hele goede schouderligging heeft, ook een correcte bovenlijn. In het beenwerk zou hij iets meer kwaliteit kunnen hebben, is verder wel correct gesteld. De stap is van voldoende ruimte, ook van voldoende takt, zou wel iets actiever mogen doorstappen. In de draf waardeert deze merrie zich wel heel erg op. Heeft een hele ruime en opwaartse draf met heel veel kracht vanuit het achterbeen. Deze merrie wordt vandaag voorlopig kroon. Nummer 95 is een hele merrie met veel rasuitstraling, die misschien in zijn bouw iets lang gelijnder kan. Wel een hele lange hals met een mooie lichte hoofd-halsaansluiting. Is iets hellend in het kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit. Is misschien iets gehoekt in het achterbeen. Merrie laat een hele taktmatige stap zien met voldoende activiteit. In draf heeft hij veel ruimte, legt het voorbeen ook ver uit en heeft voldoende draging in het achterbeen. Ook deze merrie wordt vandaag voorlopig kroon. En dan hebben we nummer 93. Merrie wordt ook voorlopig kroon en wordt uitgenodigd voor de kampioenskeuring. En dan kop in deze rubriek nummer 92. Wordt vandaag ook voorlopig kroon en ook een uitnodiging voor de kampioenskeuring. Dankjewel, Corrie. Dankjewel, Corrie Terpstra, voor je uiteenzetting met betrekking tot de plaatsing en de aanwijzing van de voorlopig kroonmerries in deze laatste groep. 3-jarigen maken we ons op voor de groep hierna. Bestaande uit 11 paarden die zijn uitgenodigd voor een eventuele modelverklaring. En daartoe geef ik zo dadelijk met alle genoegen het woord aan mijn collega-speaker Dick Brummel. Een mooie, kwaliteitsvolle laatste groep. Illustratief is al het feit dat er 4 voorlopig kroon zijn verklaard. Natuurlijk moet er dan nog wel even de komende maanden hard gewerkt worden om dat kroonpredicaat te verzilveren middels een voldoende resultaat in ofwel de IBOP ofwel de ABFP-test. En dat gaan we natuurlijk met belangstelling volgen.
dan gaan we zo verder met de modelverklaring. Natuurlijk een van de spannendste momenten van deze centrale keuring. De kroonpredicaten zijn inmiddels verdeeld. Maar we hebben een aantal paarden die de mogelijkheid krijgen om misschien wel model te worden vandaag. En dat zijn de nummers 135, 146, 147, 153, 154, 155, 156, 162, 164, 167 en 170. Deze 11 merries, 7 jaar en ouder, willen we graag zo spoedig mogelijk naar baan 1. We laten even de baan zoals die nu is. En daar doen we de modelverklaring en daarna gaan we meteen de baan omzetten. En dan krijgen we de modelmerries in de baan. Nog even voor de duidelijkheid, we gaan nu zo in baan 1 de modelverklaring doen. De 11 nummers merries worden uitgenodigd in deze ring, stappen met z'n allen rond. Daarna komen ze één voor één in de baan voor de draf. Daarna hebben we een tuigrubriek en na het tuigen dan krijgen we de modelmerries, het défilé van de modelmerries in de baan. Het was even wachten op de paarden, want de vorige rubriek, de driejarige merrie, stonden natuurlijk ook veel trainingsstallen nog bij met hun paard. Deze moesten natuurlijk weer even naar de wagen en dan snel de andere merries weer klaarmaken. Maar inmiddels zie ik al een behoorlijk aantal op het voorterrein. En als het goed is, Rijn, dan zouden we er 11 moeten hebben. Je hebt er nu 4. Nou, schiet je mooi op. Oh, 5.
Ja, we zien er inmiddels al een stuk of 8. We wachten nog even op de laatste paar. En zoals ik aangaf, komen ze met z'n allen in de baan. Ze stappen 1 ronde rond. Wordt even bekeken nogmaals door de jury. Deze jury heeft ze ook vanmorgen gejureerd. En dan komen ze 1 voor 1 in draf in de baan. Wanneer de laatste weer is geweest, komen ze daarna allemaal weer stappend in de baan. En dan zal de jury het verlossende woord gaan geven. Volgens mij hebben we de groep al redelijk compleet. En graag op catalogusvolgorde binnenkomen, dus vanaf 135. Graag even aansluiten. Dat de groep klaar staat. En als ze er zijn, mogen ze ook binnenkomen. 135 als eerste, die is er. Dan krijgen we 146. Dan krijgen we 147. Even aansluiten als het kan, omdat we de baan redelijk vol hebben. De eerste even halt houden, even wachten. 147 aansluiten. Dan 153. 154 en dan mogen jullie weer langzaam doorlopen. Ja, hij mag weer. 155 hebben we binnen, 156 hebben we binnen, 162 hebben we binnen, 164 is aanwezig, 167 is aanwezig en 170 is aanwezig. Mooie collectie paarden. Allemaal 7 jaar en ouder. Destijds voor gekozen om het modelschap niet meer vanaf 4 jaar te kunnen behalen. Maar we gaan toch wat meer voor houdbaarheid en duurzaamheid. En dan mag de eerste weer rustig de baan verlaten. ...135 mag binnenkomen. Griet van de Dijkmania Staten. Spot triple A. Ja, hij mag in draf binnenkomen. 1 ronde. Vader Beert, moeder Volkert. En niet te gek, mooi op eigen benen. Fokker-eigenaar Dijkman uit Marsum. ...146. Die van Nico Stables. Ster dubbel A. Vader Wolfert, moeder Rezi Boszorg. Een nazat van Volkert. Fokker Bogaert Weert. Eigenaar G. van Rossum uit Overasselt. Nummer 146. Krijgen we nummer 147. Warber, Ster dubbel A. De vader is Bartelen, de moeder is Geldo van de Vestahoeve, een jonge Dries. En de fokker-eigenaar is
D.J. de Vries uit Steggerda, nummer 147. Dan krijgen we Zoe K. Kroondubbel A. Bartelen, nummer 153. Bartelen Maalbeert. Fokker-eigenaar Hendrik Kuiper uit Oosterend. ...154, Wolkje van de Zunne. Kroondubbel A. Vader Alwin, moeder Corine Z. Vader Lodewijk. Fokker Johan Onderdijk uit Zwolle. En eigenaar Vriesenstal van HMV uit Olst. Dan krijgen we nummer 155, Janneke van Dulven, Kroondubbel A. De vader is Tjalke, de moeder is Imke van Panhuis, een jonge Jasper. Fokker-eigenaar is mevrouw WPH van Tilburg uit Waalwijk en Aalburg. ...156, Wietske, Kroonsport AAA. De vader is Tjalle, de moeder is Ietsje van Altena, de jonge Meeuwers. De fokker-eigenaar is de heer G. Samplonius Merns. En maatje Vriend uit Merns. ...162. Veronique W.E. Kroonsport AA. De vader is Reinder. De moeder is Renske van de Gooiplaats. Fokker D.R.W. Wiemenga uit Kolmenzwaag. Eigenaar mevrouw F. de Jong Haasma uit Ternaat. Nummer 162. ...164, Sita van Steendans, Kroon AA. De vader is Beert, de moeder is Wikkelien C. van de Ketting, de jonge Andries. Maren Meijer Hevervelde is de fokker. Jeffrey en Mary en Mears Rabbit City zijn de eigenaren. Nummer 164. Dan krijgen we Ikke van der Klaai. De jonge Beert. Moeders vader is Tjalke. En de fokker-eigenaar is de familie Braam uit Voorst. Nummer 167. En dan krijgen we nummer 170. Salvador van Lutkepenjem, Kroon AAA. De vader is Hessel, de moeder is Akke Setske van Lutkepenjem, jonge Jasper. Ozinga uit Boyle is de fokker. En de eigenaar is Arno Thomassen uit Lunteren. Dan hebben we ze volgens mij allemaal gehad.
En krijgen ze weer in stap in de baan. In catalogusvolgorde. En na deze modelverklaring krijgen we een tuigrubriek. Dus tuigers, u kunt langzaamaan u gereed gaan maken. We krijgen ze nog even weer in stap in de baan. De jury bekijkt ze nog eenmaal. Heeft ze natuurlijk vanmorgen ook allemaal gezien. Natuurlijk wordt dat ook een beetje meegenomen. Alles wordt bij elkaar opgeteld. Het wordt een optelsommetje en dan is natuurlijk de vraag: wordt de merrie model of voorlopig model? Of niet? Ben je eruit? Het is even puzzelen, niet alleen voor het modelschap of voorlopig modelschap, maar ook welke 4 merries gaan straks mee voor het kampioenschap 7 jaar en ouder. Die komen uit deze groep en straks natuurlijk uit de modelmerries. Maar uit deze groep nemen we er waarschijnlijk ook 4 mee. Volgens mij is de jury eruit en kan ik het woord aan Sabine Zwaga geven. Ja, beste mensen, vanmorgen goed geselecteerd. En we hebben de paarden nu allemaal teruggezien. We hebben ze allemaal een ronde zien draven. En dan lijkt het erop dat de focus op de draf ligt, maar dat is natuurlijk niet zo. Bij modelverklaring gaat het om een stukje duurzaamheid van exterieur en beweging. En vaak hebben de paarden ook al in een test hun aanleg voor de sport laten zien. Catalogus nummer 162 hebben we de baan gevraagd te verlaten. Die was helaas niet regelmatig en die gaan we in de nakeuring opnieuw beoordelen. We gaan verder met de paarden. Ik ga ze op catalogusvolgorde toelichten en daarna zal ik de uitslag geven. Catalogus nummer 135 is een 12-jarige merrie met een lange opstaande hals, royale hoeven, goede bovenlijn. Merrie stapt ruim en takmatig en draaft met een goed achterbeengebruik en schakelend vermogen. En dat zagen we met name vanmorgen. Misschien kwam ze hier niet helemaal tot haar recht, maar we nemen het totale plaatje mee. Catalogus nummers 146, 7-jarige merrie, royaal ontwikkeld, veel behang, hoogbenig. Merrie die met veel lichaamsgebruik stapt en opwaarts en ruim draaft. Catalogus nummer 147, eveneens 7 jaar oud. Merrie die opvalt met een fraai hoofd, een goede bovenlijn, droog beenwerk, goede kruisligging. Die actief en stakmatig stapt en in draf op eigen benen met een snel achterbeen acteert. Catalogus nummer 153, sterk gebouwde merrie met droog beenwerk die goed stapt en in draf goed vertrekt en kan schakelen in die draf. Catalogus nummer 154, eveneens een correct gebouwde merrie met een goede bovenlijn
En u hoort het, de bovenlijn wordt vaak genoemd. Bij de modelverklaring vinden we het heel belangrijk dat die bovenlijn voldoende sterk is gebleven. Mary stapt ruim en takmatig met voldoende lichaamsgebruik en draaft goed op eigen benen en blijft de balans behouden in de wendingen. Dan catalogus nummer 155. Mary die misschien iets meer rassenstrijd zou mogen hebben, maar ook weer een goede bovenlijn heeft. Royale hoeven, droog beenwerk. Die ruim stapt en in draf veel afdruk vertoont en mooi gebruik van het voorbeen. Dan 156. Mary met veel statuur. Mary die actief stapt, misschien iets meer ruimte mag laten zien, maar in draf veel balans toont met een sterk achterbeengebruik. Catalogus nummer 164. 7-jarige Mary, veel rasuitstraling, sterke bovenlijn. Mary heeft een opvallend lange nek. Mary stapt met veel lichaamsgebruik en draaft mooi op eigen benen. Catalogus nummer 167. Sterk gebouwde Mary, veel ras, veel behang. Mary die goed stapt en in draf misschien iets meer oprichting mag tonen, maar een goed gebruik van het achterbeen heeft. En dan tot slot catalogus nummer 170. Een paard dat ons zowel in stap als in draf enorm verraste. Een paard met een opvallend goede stap. Zit het achterbeen heel resoluut onder de massa. In draf toont Mary veel zweefmoment en afdruk. Stijgt daarbij ook op. En hele goede presentatie laten zien. En nou het belangrijkste. Ik ga bekendmaken welke van deze Mary's model worden en welke niet. En we gaan ze allemaal feliciteren, want ze worden allemaal model verklaard vandaag. En dat nemen wij op zijn Friesk een boppenslag. Graag even de eigenaren bij deze prachtige voorlopige of definitieve modelmerries. Graag de eigenaren erbij. En volgens mij maakt het dan ook niet zoveel meer uit of het regent. Als je naar deze mooie merrie mag, dan maakt dat spatje regen niet meer uit. Het is nog even overlegd welke merries van deze groep mee mogen naar het kampioenschap. Maar daarvoor geef ik nog even weer de microfoon aan Sabine Zwaga. Dankjewel Dick. Uitgenodigd voor het kampioenschap 7 jaar en oudere merries zijn de catalogusnummers 153, 155, 156 en 170. ...153, 155, 156 en 170, als ik het goed heb, gaan mee naar het kampioenschap 7 jaar en ouder. En dan krijgen we straks vanuit de modelmerries nog 2 merries aangevuld. En dan komen we dus op 6 totaal voor het kampioenschap 7 jaar en ouder. Vriendelijk verzoek ook aan de jury voor de rubriek kampioenschap merrie voor de Sjees. De dames Esther Reen, Ilse Niesing en Jolanda Slootjes om zich gereed te houden. U bent zo dadelijk na deze huldiging van deze nieuwe merries die model zijn verklaard, bent u aan de beurt.
En ook de deelnemers die met de merries meedoen aan dat kampioenschap, die kunnen zich zo langzamerhand wel gereed maken en in de vooropstelling even losrijden. Geweldig, deze nieuwe voorlopige, ik heb het niet helemaal op orde, maar ook misschien nog wel definitieve modelmerries erbij. Een hele mooie collectie, helaas dat er één bij was die even iets onregelmatig was, maar die krijgt zeker nog haar kans. En eigenlijk kunnen we de middag niet mooier beginnen dan met dit resultaat. Alle uitgenodigde paarden, ook allemaal model. Of voorlopig model.
Nee, in principe zijn ze allemaal model, want de meesten hebben al een test gedaan. Ook de 7-jarige Stermerrie, die vandaag gepromoveerd is van 1 keer ster naar model. En zoals ik al eerder aangaf, 153, 155, 156 en 170 moet hij zich nog wel even gereed houden, want die mogen straks nog weer terugkomen voor het kampioenschap 7 jaar en ouder. Deze 4 zullen wij nog met 2 paarden aanvullen uit de groep modelmerries. Even de vraag aan de organisatie of de bak nog gesleept wordt. Zou iemand daar even duidelijkheid over kunnen geven? Wordt er nog gesleept? In ieder geval even een momentje om de baan op orde te maken, om de kampioensring te maken.
Even een fotomoment van het huidige jurykorps in hun nieuwe outfit. Zou kunnen dat de contributie enigszins aangepast gaat worden. Maar het is toch een plaatje. Ik zou zeggen een applaus. En dan ontwaar ik op het achterterrein al een tweetal aanspanningen. En gaan wij zo langzamerhand naar een van de hoogtepunten van deze laatste dag van de centrale keuring 2022. Collega Dick Brummel die trekt zijn eigen kloffie weer aan. De piste wordt nog eventjes vlak gemaakt. We hebben natuurlijk niet zomaar een aangespannen rubriek op het programma staan zo dadelijk. Het Nederlands kampioenschap Friese Merries, aangespannen voor de krompanelen Friese Sjees. Dat staat op het programma zo dadelijk. Tien combinaties gaan straks hun opwachting hier in de piste maken. En dan gaan we, naar wij hopen, genieten van een hele spannende strijd. En dan gaan we hopelijk een nieuwe kampioen begroeten. En dan gaan we met elkaar hopelijk straks beleven wie de opvolger wordt van de Norbert, dochter Suzanne, van de familie De Boer van Terschelling. Zij werd de laatste keer gehuldigd als kampioene bij de Merries. Toen gereden door Hendrik Eppinga. En die zal ook deze keer van de partij zijn. Met een ander paard uiteraard. De regerend kampioen zal derhalve haar opwachting niet in deze klasse maken. En dan wachten we nog even een ogenblik totdat het veld compleet is.
Wat? Nou, zonder gekheid, ik ga wel een hele kant. Ja, dat Want er zitten een aantal hele beste tussen hoor. En wie is er aan het bieden? Nou, die is al eerder functioneel geweest. Ja, maar dat is toch een, Wie leuk, weet. dat is toch een leuke strijd? Ja. Binnen uur beginnen we, over enkele minuten beginnen we. Dan ga ik eerst nog even op mijn borrel. Ga je er dan ook heen? Jongens. Later. En roep dat om met een model mee. De modelmerries die zijn na het kampioenschap van de merries aan de beurt. Dus de eigenaren van modelmerries, houdt u deze gereed. U bent na het kampioenschap van de Friese merries voor de Sjees aan de beurt. Noteren. Onder nummer 416 zal aan de start verschijnen Aukje van de Oude-Riet. Die is van de hengst Tjalke 397. Hij is van Jaap Holverda in Burgum en hij wordt gereden door Harm Hamstra. En de spanning stijgt, zeker hier op het achterterrein. Ik zie allemaal strakke gezichten, vol spanning, om zo dadelijk de strijd in alle hevigheid te doen losbarsten bij een van de hoogtepunten van dit middagprogramma. Het kampioenschap van Friese merries voor de Sjees 2022. Wie wordt opvolgster van Suzanne de Norbert van de familie De Boer van Terschelling? Ik denk trouwens dat ze renden waar komen en dat Harm er ook bij is. Dat ze bij Hendrik inspant hebben. Stel ik u de deelnemers voor en laat ze maar één voor één binnen. Ringmeester zou ik zeggen. Met 45 aan de wagen, aan de Sjees in dit geval, stel ik u voor aan Alwina van Hikkaert, ster sportmerrie van de hengst Ulke 338 uit een Antonmoeder, Fokker R.S. Visser in Burdaard. En in eigendom bij de rijder Gooitsen Wester samen met zijn echtgenote Linda Wester, uiteraard woonachtig te Tjerkgaast. Met 304 aan de Sjees. Maaie Blomke van stal Redia. Maar het is wel leuk dat meteen de eigenaar ook even bij
De sportmerrie van de hengst Jisse. Moedersvader Abel, Fokker L. Dijkstra, Siebinga in Oude Schoot, eigenaar Hans van der Wolf in Bolzwart en rijder Jelle van der Weijden. Met 21 aan de sjees Wende van de Zunne, de kroonmerrie met een triple A achter de naam van de hengst Alwin 469. Moedersvader Beert, Fokker Johan Onderdijk in Zwolle, eigenaar Rosanne Palermo per adres in Oude Mirdum, met aan de leidsels Henk Hammers. Dan met 127 aan de sjees Flore M. van de hengst Lodewijk 431 uit een Oege 267 moeder, Fokker R. Martens in Uffelte, eigenaar en rijder Erwin Pruim in Emmen. Debuterend in de sjees met 102 aan de sjees Juwiel H. van Lutkepeiem, een modelsportmerrie met een dubbel A. Vader Tjalle 454 uit een Jasper 366 moeder. Fokker Nanne Ozinga in Boyle. Eigendom stal Jede te Vledder en gereden door Nico Kalis junior. Dan met 26 aan de sjees Neeltje B. Een sportmerrie van de hengst Maurus 441 uit een Andries 415 moeder. Fokker P. Boots in De Goren, eigenaar-rijder Erik Couperus uit Oude Mirdum. 307 met Suzanne Wind aan de leidsels. Ik heb het natuurlijk over Yveske LG, de Ster Sport A-merrie van de hengst Tjaarda 483. Moedersvader Sjaard 320. Fokker Louis van Hout uit het Belgische Zolder. Eigenaar-rijder mevrouw Suzanne Wind. 148 aan de sjees. Ik stel u voor aan Irsizee, de veelgeroemde Kroon en Sport Triple A-merrie van vader Hessel 480 uit een Beert 411 moeder. Fokker JMB Cent in Netterden, eigenaar mevrouw I. Pen in Heelweg en uiteraard de rijder, u hebt hem herkend, Udo de Haan. Dan met 91 aan de sjees Albertje van de Murkelene met Hendrik Eppinga als rijder. Deze Albertje stamt af van Vonger 478 uit een Andries moeder en de fokker is SD de Jong in Wiekel. En daarmee is het deelnemersveld compleet. En gaan we over tot de inspectie door de beide juryleden in het gezelschap van de dienstdoende arbiter. De juryleden, voorzitter mevrouw Esther Reen. Zij is samen met Jolanda Slootjes verantwoordelijk voor de plaatsingsvolgorde in de wedstrijd. En mochten ze het niet eens kunnen worden, dan is daar arbiter Ilse Niesing die in dat geval het verlossende woord gaat spreken. Een schitterende collectie met heel veel kwaliteit in de baan. Vele kanshebbers. En kijk eens hoe vurig of die paarden zijn. En ze staan in de brand om de strijd aan te gaan. En die Henk Hammers, die heeft natuurlijk een reputatie hoog te houden. En we gaan eens kijken straks in het wedstrijdverloop of hij ook vanmiddag een rol van betekenis zal gaan spelen. Maar de concurrentie is niet mals vanmiddag, dat kan ik u verzekeren. Strakke gezichten. Ik ontwaar, ik zei het al bij de introductie, Nico Kalis. Gisteren was hij hier nog actief als jurylid. En vandaag zit hij zelf in de sjees. Ik neem aan dat het een debuut betreft. En we gaan eens kijken hoe of hij dat er vanaf brengt. Ja, hij zegt het is niet de eerste keer, ik mocht een paar keer oefenen. Ja, dat snap ik. Maar ik denk wel dat het in wedstrijdverband je eerste wedstrijd betreft. Ook niet. Nou Henk, dan moet je je huiswerk beter gaan doen.
Goed. Een grapje, dat moet kunnen. En het geeft alleen maar aan hoe wij als omroepers en rijders met elkaar omgaan. Respect over en weer. En met één doel, de tuigsport bevorderen. En dat is waar wij hiervoor bij elkaar zijn. En dan hoop ik dat dit kampioenschap de nodige strijd te zien zal geven. De wedstrijd is begonnen. En u mag best meedoen langs de kant. Wellicht is de jury gevoelig voor uw applaus. Kom maar. Een schitterende, mooie, ruime piste. Ik zou zeggen, gun elkaar ook de ruimte en maak er geen hardloopwedstrijd van. Tuigpaardensport is showsport. En dan willen we heel graag een mooi verheven beeld zien. Een paard wat een mooi front heeft, een mooie hoofd-halshouding. Een fraai orenspel. Een mooi grijpend voorbeen met veel knieactie. En natuurlijk het belangrijkste, een heel sterk ondertredend achterbeen. De crème de la crème van de Friese merries, de tuigpaardmerries voor de sjees. Ze zijn van hand veranderd. Wat een schitterend beeld hier op deze ruime piste. En maak uw eigen uitslag maar eens eventjes en kijk maar eens even of die straks correspondeert met die van de jury. De jury vol overtuiging en concentratie bezig. De jury heeft het lastig vanmiddag met zoveel kwaliteit in de baan. Natuurlijk zijn er verschillen. Maar wat een schitterend deelnemersveld. En dan gaan we zo langzamerhand in de richting van de eerste selectie. Want bij een kampioenschap hoort onvermijdelijk natuurlijk een overkamping en dat zal vanmiddag niet anders zijn. Binnen mag komen 21, 102, 148 en 416. Dan 304, 307, 85, 26, 91 en 127. Ik herhaal nog een keer 21, 102, 148 en 416. Dat zijn de eerste 4 binnengeroepenen en ook die 4 die gaan wij zo dadelijk in een finale nog een keer opnieuw bewonderen. En daar zal de strijd pas echt ontbranden. Geef ik u nog even de volledige klassering op dit moment. 21, 102, 148, 416 en dan vervolgens 304, 307, 85, 26, 91, 127. Dat is de stand van zaken op dit moment. En dan gaan we tot en met 416 zo dadelijk overrijden. En dan is het een schitterende finale met Henk Hammers, Nico Kalis, Udo de Haan en jongste deelnemer van dit gehele veld, Harm Hamstra. En die de smaak ook te pakken heeft. En nu moet het gebeuren, mijn heren.
3 routiniers en 1 debutant op dit niveau. Het kampioenschap in volle hevigheid ontbrandt. En dan komen ze, prachtig voor de jury langs. Henk Hammers, Nico Kalis junior, Udo de Haan. En natuurlijk Harm Hamstra. Wordt het Wende van de Zunne? Of wordt het Juwiel R van Lutke Bijem? Of die Dekselse IRCC? Of wordt het de bijschrijving Aukje van de Oude Riet? Een oud kampioen bij de Fokmerries. Zegt u het maar. En ze rijden voor wat ze waard zijn. En kijk die spanning eens op die gezichten. Bij Henk Hammers, Nico Kalis, Udo de Haan en Harm Hamstra. En de winnaar is 102. Dan 21, 148 en 416. En wat een overwinning hier voor Nico Kalis junior met Juwiel H van Lutke Bijem. Gisteren won een zoon van haar de competitie van de hengsten en de ruinen. Met Sibere Minkema aan de leidsels. En vandaag pakt die Mary hier de hoofdprijs in dit fantastisch spannende kampioenschap. Wat een strijd. Uw applaus, dames en heren, voor al deze toppers hier in de baan aanwezig. Fantastisch op voorhand allemaal. Bijzonder dank voor jullie sportieve strijd. En onderwijl is de voorzitter van het Friese tuigpaard, mevrouw Mechtelt van der Kooi, al bezig om de rozetten uit te reiken. En maken wij ons op voor een huldiging van de nieuwe kampioen. En dan vragen we natuurlijk zo dadelijk ook even aan de voorzitter en woordvoerder van de jury. Waarom of ze nou samen met Jolanda Slootjes hebben gekozen voor 102 in dit geval. Juwiel H uit de fokkerij van Weilen, Nanne Ozinga. Deze schitterende overwinning voor Juwiel H van Lutke Bijem. Verstaljeerde in Vledder. En hij glanst van oor tot oor, die Nico Kalis junior. Geef ik, terwijl ze nog druk bezig zijn om de rozet uit te reiken, met alle genoegen even het woord aan Esther Reen. Zij zal de uitslag nog even van enig commentaar voorzien. Dankjewel Henk. Wat hebben we hier een prachtige rubriek met merries voor de Shay staan. De een nog beter dan de ander. Een grote groep. Hartstikke mooi dat het Friese paard hier zo goed vertegenwoordigd is. We hebben gekozen voor 102 omdat dit paard eigenlijk helemaal geen snelheid nodig heeft om goed tot dragen te komen met een mooi gebruik van het voorbeen. Gefeliciteerd. Dankjewel Esther Reen voor je duidelijke toelichting. Nou, Nico, gisteravond stonden we samen in de ring. Ik als omroeper en jij als jurylid. Heb je de kunst gisteravond even afgekeken? Maar alle gekheid op een stokje. Het was een hele mooie strijd. Je hebt er een paar keer achter gezeten, vertelde je me net. Had je hoge verwachtingen en zijn die in dit geval dan ook volledig bewaarheid?
Ja, wat moet je daar nou op zeggen? Verwachtingen zijn er wel. Dit is gewoon een paard met heel veel kwaliteit. Ik wil daarom ook Stallier de Drek bedanken voor het gunnen dat je zo'n paard mag rijden. Alleen dan moet het toch nog wel even gebeuren. En dat lukte nou gelukkig. Had je in de gaten dat het heel spannend was, met name tussen jou en Henkje Hammers? Jullie kennen elkaar natuurlijk sinds jaar en dag en dan in zo'n finale, ja, dan gaat het erop of eronder. Merk je daar iets van die spanning? Ja, tuurlijk. Dan hebben we de billetjes bij elkaar. Maar Henk die is natuurlijk gepokt en gemazeld. Die werd als eerste binnen, deze als tweede. 4 over. We zijn alle 4 fantastische merries. En dan wil ik natuurlijk de rest ook niet afdoen. Maar om dan hier te rijden en dan zoveel mensen die dan zo enthousiast zijn van het Friese paard. Ja, dat gaat gewoon door merg en been. Dat is fantastisch. Daar krijg je gewoon kippenvel van. Nou, ik had het niet beter kunnen verwoorden. Dankjewel en uiteraard ook van harte gefeliciteerd. Dankjewel. Goed, dames en heren, dan gaan we ons opmaken voor een passend huldeblijk. En wat hoort er onverbrekelijk bij een kampioenschap? Dat is natuurlijk het volkslied. En ik zou u willen verzoeken om allemaal te gaan staan. En dan vraag ik de regie om het Wilhelmus te starten. Uw attentie, dames en heren. Dank u wel, dames en heren, voor uw meelevendheid bij onze nationale hymne. En het is een eer, Nico Kalis junior, dat ik je mag uitnodigen voor een ereronde helemaal alleen. En dan komen de muzikale klanken van mijn grote vrienden. Juwiel H. van Lutkebijen. Is het een kampioen of is het geen kampioen, dames en heren? Een ovatie. En bijzonder eervol het zilver voor de alleskunner Wende van de Zunne met Henk Hammers. Geweldenaar Irsizee met Udo de Haan. Oud-kampioene Aukje van de Oude met Harm Hamstra. Jelle van der Weijden met Maaie Blomke van Stalredia. Suzanne Wind met Yveske LG. Goitse Wester met Alwina van Hikkaard. En dan komt hij nog een keer. En natuurlijk Erik Couperus, Hendrik Ekpinga en Erwin Pruim. Hij komt nog een keer. Al die toppers komen nog een keer langs. Voor de ereloge, ik zou zeggen, een ovatie. Alle deelnemers, bijzonder hartelijk dank voor jullie sportieve strijd in dit kampioenschap 2022. En dames en heren, u dank voor uw enthousiasme. We hebben genoten.
En dankjewel Nico Kalis junior. Dankjewel Henk voor de prachtige presentatie van deze aankondiging van deze rubriek. Jouw dingetje altijd, dat tuigen natuurlijk, een hele mooie rubriek, maar nu gaan we weer even over naar het keuren. En we willen graag de modelmerries naar de vooropstelling. De modelmerries naar de vooropstelling vanaf nummer 172, graag naar de vooropstelling. We willen graag de modelletjes eerst allemaal in rond, eerste keer in stap rond hebben. Of het in de lange lijn is of in de hand, maakt niet uit. Even mooi in stap rond. Dan gaan we de baan verlaten. En dan gaan we één voor één even opstellen voor de jury. Niet te lang. Even opstellen en daarna in stap van de jury af. En dan overgaan in draf één ronde. Dus we willen graag alle modelmerries, het is een défilé, dus we willen graag alle modelmerries naar de vooropstelling. En dan in catalogusvolgorde straks rondstappen, 1 ronde met z'n allen. En daarna 1 voor 1 de baan in. Eerst opstellen bij de jury even. We passen het even aan, want er moet nog wat paarden van de trailer gehaald worden. En dan beginnen we gewoon 1 voor 1. De eerste modelmerrie stapt netjes naar de jury toe, stelt zich op en dan doen we ze 1 voor 1. En daarna in de groep rondstappen. Dan stellen we op en dan willen we ook graag de eigenaren van de modelmerries bij de paarden hebben. ...172, Dick. Dankjewel Henk. Nummer 172. Fleur uit Olle Kloosterveen. Model sport. 13 jaar oud. Model verklaard in 2016. Het 4e optreden tijdens de centrale keuring. Heeft in ster nakomeling met een dressuur Z met 10 winstpunten. En fokdagkampioen geweest in 2012 in Groningen en Drenthe. Mevrouw Gerda Oldenburger Wessels is de fokker van dit mooie fokproduct. En de eigenaar is de familie Weidenaar uit Buitenpost. 172 staat opgesteld, de modelmerrie. Inmiddels 13 jaar oud.
13 jaar oud, Fleur Oet Olle Kloosterveen. Modelsport. En bij de modelmerries hebben ze in alle leeftijden. En het is natuurlijk prachtig om deze paarden nog weer op de centrale keuring te hebben. Het gaat ook meer om het défilé van deze paarden. Ah, jammer. En zoals we voor een aantal jaren terug gezegd hebben, of besloten is, wij zijn een beetje vrij in hoe we ze presenteren. Of aan de hand, of in de lange lijnen. 173. Nou, als we dan over manen en over behang praten, dan hebben we het over bijna 2 meter behang wat deze merrie heeft. Fleur Elvira, model AA, 13 jaar, model verklaard in 2017. 6e optreden op de centrale keuring. 2 sterren nakomelingen, 3e plaats jonge Friese paarden met tuigaanleg op de centrale keuring in 2013. En dit jaar haar 7e nakomeling met een eerste premie, een jonge Teun. En de eer is aan Brit Ballast om dit paard mooi in de lange lijnen voor te stellen. Fokker-eigenaar S.J. Haarsma uit Marknesse. Ja, en dat is even rennen. En u mag rustig even applaudisseren. 13 jaar oud. Freule Elvira. Dankjewel voor de presentatie. En inmiddels komt Erwin Splithoff binnen met nummer 174. Lucie Kate, model AA, 11 jaar. Model verklaard in 2018. Eerste optreden tijdens de centrale keuring. 2e sternakomeling. 3-maal algemeen kampioen Fokdag België. De fokker is F. Krul uit Leiden en de eigenaar is Frans Paternoster uit Morselen. ...174, 11 jaar oud. En dan even voor de trainingstallen na de modelmerries, als we dit défilé zo gaat hebben. En dan gaan we door met het kampioenschap 3-jarige merries. Maar we gaan eerst nog genieten van de modelmerries nummer 174. En Erwin, bedankt voor de mooie presentatie van nummer 174. Lucie Kate.
dan gaan we naar de volgende. Stan heeft nummer 175 vast. Lieke van Starking, model AA. 11 jaar oud. Model verklaard in 2018. Het derde optreden tijdens de centrale keuring. En heeft inmiddels een sternakomeling. De fokker is Starking BV Spannum. En de eigenaren zijn Jeffrey, Mary en Mars Rapid City. Je mag overgaan in stap. Natuurlijk mag u applaudisseren. Lieke van Starking. Elf jaar oud. Als ik het goed heb is nummer 176 Maartje van de Bank aan Zaten afgemeld. Dan krijgen we nu 177. We liggen wat achter op het schema. Graag een bezoek aan de trainingsstallen om klaar te staan bij de ingang van de baan. Zodat we snel door kunnen werken. ...177. En we zien het natuurlijk op de hengstenkeuring bij de oudere hengsten dat ze in de lange lijnen gepresenteerd worden. En het idee was er voor een paar jaar terug om ook de modelmerries die vrije hand te geven. Het is altijd wel weer bijzonder. Sanne TT, model Sport AA, 9 jaar oud. Model verklaard in 2020. Het 5e optreden tijdens de CK. 2 sterrennakomelingen. Inmiddels Z1 met 12 winstpunten. En heeft een fokwaarde totaalindex van 114. Dit jaar kreeg ze maar liefst 3 merrieveulens. 1 van Omer, Auwert en Elias. En aan Ooster nakomen in de 4-jarige sterdochter Hadewig werd dit jaar fokdag bij het Frieske Grijthinder. En volgens mij is zij gisteren kroon verklaard. 177. Fokker GH Timmer uit Tiel. En eigenaar is J.J. van der Meulen uit Broek Noord. En soms worden paarden wel eens iets mooier als u een applausje meegeeft. Volgens mij is Sanne daar wel redelijk gevoelig voor. Dan gaan we genieten van deze mooie modelmerrie.
Nummer 177, Sanne TT. Dan krijgen we nummer 179, Romy H. van Twillens, model Sport Triple A, 9 jaar oud. Model verklaard in 2020, derde optreden tijdens de centrale keuring. Een IBOP van maar liefst 82 punten. Dressuur Z2 met 4 winstpunten. En een top 10 score in de totaalindex van Fokwaren met 112 punten. Laag verwant met 15,8. De volle broer Casper H. van Twillens loopt nu in het centraal onderzoek. 179. Fokker-eigenaar G.J.J. Boersma, bijlaat uit Stegeren. Romy H. van Twillens. Nummer 179. Geweldig met het zonnetje erop. En ze mag rustig een applaus hebben. Ja, kijk hem eens gaan. Daar worden we warm van. Dan gaan we naar de volgende. Nummer 180. Summer van Stal Berkmeer. Model Sport Triple A. 9 jaar oud. Model verklaard in 2020. Het tweede optreden tijdens de centrale keuring. 2 sternakomelingen. Een IBOP van 83 punten. Dressuur inmiddels Z2 12 winstpunten. En staat binnenkort de lichte toer. Fokker-eigenaar is Stal Berkmeer uit Opdam. Nummer 180, Summer van Stal Berkmeer.
Dan hebben we nummer 181, Renske Carmen van de Visserwaai. Modelsport Elite, AAA. 9 jaar, model verklaard in 2020. Derde optreden tijdens de centrale keuring. Een IBOP van maar liefst 84,5 punt. Winnaar Pavo Friso Bokaal Dressuur 5 jaar en 6-jarige merries in 2019. Winnaar Cersina Trofee in 2021. Sport Elite lichte toer met 16 winstpunten. En de fokker en eigenaar van deze mooie renske is mevrouw Elvera Scholten-Smorenberg uit Nijbees. Nummer 181. In de lange lijnen met Tjalling. Nummer 181, Renske Carmen. Mochten er straks modelmerries uitgenodigd worden, en die worden uitgenodigd voor de kampioenskeuring, dan gaan we wel weer over naar het normale protocol, dat ze aan de hand worden voorgebracht en niet in de lange lijnen. Dus mocht er een paard geselecteerd worden voor het kampioenschap, dan wordt die weer aan de hand gepresenteerd en niet in de lange lijnen. En dan staat opgesteld nummer 182. Een kolossale merrie. Sinne van Stal Lagervoort. Model AA. Fokker Jan en Maria van Driel uit Liesel. En de eigenaar is MAM van den Akker uit Hees. Een jonge Beert uit Andries. Inmiddels 9 jaar oud. Model verklaard in 2021. Het derde optreden tijdens de centrale keuring. Dat was de presentatie van nummer 182. Krijgen we nummer 183. De laatste, als het goed is, van de modelmerries. Dan mogen jullie allemaal klaar gaan staan. Daarna komen we met z'n allen in de baan. Stappen we rond en stellen we ons op in het midden. En willen we graag ook even de eigenaren bij deze mooie modelmerries. Valentina van der Ridderdijk. Model Sport
triple A, 8 jaar oud, model verklaard in 2021. Het 8e optreden tijdens de centrale keuring en altijd een eerste premie. Dus elk jaar vanaf Veulen, behalve in 2020, toen er geen CK gehouden is. IBOP 83,5 punt, kampioen 2019 Horse to Fly, sportcompetitie Tuigen, reservekampioen Fokmerries voor de Sjees. Sportpredicaat in 2 disciplines, dressuur en mennen. Dressuur Z1 met 5 winstpunten en mennen ZZ met 8 winstpunten. Centrale keuring 2015, kampioen Intermerries en meerdere malen kampioen bij het Frieske Gruitinder. Dit jaar was zij daar reservekampioen. We hebben hierna nog 1 modelmerrie, nummer 178. Maar we gaan eerst genieten van 183, Valentina van der Ridderrijk. Alwin Maal Fritsen. Fokker mevrouw Aduiven Lettinga uit Hartwerd. En de eigenaar is J.J. van der Meulen uit Broek Noord. En dan krijgen we de laatste uit de groep 178, Silke van der Ridderrijk, model triple A, 9 jaar, model verklaard in 2020. Derde premie, derde keer optreden op de centrale keuring. Een IBOP van 83,5 punt. 1 kroonnakomeling en 1 sternakomeling. En dit jaar haar 6e nakomeling, een eerste premie Hengst-Veulen van Auwert. En haar enterdochter Sterre van Auwert werd gisteren reservekampioen bij de enters. Nummer 178. De vader is Eibert, de moeder is Wopke. En de fokker-eigenaar is mevrouw A. Duiven Lettinga uit Hartwerd. We genieten van Silke van der Ridderrijk. En dan willen we graag de hele groep weer in stap in de baan. Graag allemaal weer in stap in de baan. Komt u maar. Vanaf 172 graag allemaal in stap komen. 1 ronde rondstappen en dan zet de ringmeester ze op catalogensvolgorde neer. Het zijn allemaal modelmerries. We gaan ze niet allemaal meer individueel bespreken. Ze hebben hun sporen al verdiend, zowel in de fokkerij als in de keuringsvelden. Dus we gaan ze zo opstellen. We willen graag de eigenaren bij de merries.
Dus eigenaren, houdt u even gereed dat u, als u aanwezig bent, kom even bij uw merrie staan. Een hele mooie groep merries. En dan geef ik zo het woord even aan Sabine Zwaga. En zij zal ons vertellen welke merries er meegaan naar het kampioenschap 7 jaar en ouder. Ik ga dit is voor de volle rond. Dan straks. Ja. Die eigenaar die komt er nooit bij, toch? Ja, dat heb ik gelijk op. Wie? 3 jaar? Ja. Ja, dan met het meteen daarna uit. Mooi een boekje in bedrijf. Met een plekje hebben om je te gaan. Dan doe ik het Cirque China. Ja. Ik heb net zo'n volle rond. Nee, Mooie merrie. We gaan ze allemaal even naast elkaar zetten. 59, 59. En zoals ik al aangaf, ze hebben hun sporen al verdiend. We gaan ze niet meer individueel bespreken. Het zijn allemaal modelmerries. De een wat jonger, de ander al wat ouder. Oh, wacht even. 70? We zijn blij dat ze er allemaal zijn. En ik geef het woord aan Sabine Zwaga. En zij zal u vertellen welke merries er meegaan naar het kampioenschap. Ja, dankjewel Dick. Hele mooie groep en terwijl de eigenaren binnenkomen, het is toch heel waardevol dat deze paarden, dat de eigenaren de moeite nemen om deze prachtige modelmerries weer te tonen aan ons. En voor de kampioenskeuring 7 jaar en oudere merries nodigen wij 2 modelmerries uit. En dat zijn de catalogusnummers 177 en 183. Gefeliciteerd. Ja, dat werkt niet. Het klapt niet zo. Nee. Nee. Maar dat is... Alle eigenaren die hier naartoe zijn gekomen met deze mooie merrie. Om deel te nemen aan dit défilé. Sanne TT, ja, dat zie ik. En zo Sabine net al aangaf, de 2 nummers 177 en 183 zien wij straks terug voor het kampioenschap. Alleen we zien dan de merries wel aan de hand. Dus niet in de lange lijnen, 183 is al aan de hand. Maar 177 zien we straks in het kampioenschap. 7 jaar en ouder, niet in de lange lijnen, maar dan aan de hand. In de lange lijn? Ja. Even beter steunen, hè? Ja, dan komt het heel los. Nee. Thuis komen. Henk. Ja. We nu graag zo al de 3-jarige merries naar de baan willen hebben. Dus de 3-jarige voorlopige kroonmerries. Het zijn sinds vandaag geen stermerries meer, maar voorlopige kroonmerries. Die willen we graag richting de baan.
Volgens mij zijn de lintendames aan het einde. Bij de laatste. De bloemen zijn uitgereikt. Fokkers en eigenaren, onze dank is groot. En gefeliciteerd met deze prachtige merries. Wees er zuinig op, het is een kapitaalbezit. En dan wachten we even, dan kunnen de eigenaren mooi hier in het midden komen of naar de zijkant gaan. Maar in ieder geval even een veilig plekje zoeken. En dan alvast aan de 3-jarige merries voor het 3-jarig kampioenschap graag naar de voorstelling. Iedereen is bijna de baan uit. Dan gaan we nog even genieten van deze modelmerries en geef ze een applaus. En zo hoort daar een mooi muziekje eronder en een geweldig applaus voor deze modelmerries. Dan krijgen we zo de 3-jarige merries, het kampioenschap 3-jarige merries. Dan wil ik ook graag de jury voor dit kampioenschap naar het midden hebben. Dus kampioenschap 3-jarige merries. Nummer 57, nummer 59, nummer 62. Nummer 64. Nummer 69, nummer 75, 77, 79, 83, 87, 89, 92 en nummer 93.
En volgens mij hebben de meeste driejarige merries al klaarstaan. Afgelopen zomer natuurlijk naar een keuring geweest. En dan hoop je dat die ster wordt. En dan wordt die ster met een eerste premie. En dan word je uitgenodigd op de centrale keuring vandaag. En dan wordt die eerste premiester omgezet in voorlopig kroon. Wat kan een keuringsseizoen dan mooi zijn? En we hebben ze bijna allemaal bij de ingang staan. Ik denk ongeveer een stuk of 12. Sorry, 13. De eerste mag richting de jury komen. Eventjes opstellen. De jury heeft ze vanmorgen al bekeken, maar bekijk ze nog even een keer. Nummer 57 stapt naar de jury. Jinne T. van Sessing. Een stermerrie uit Tiede. Of van Tiede. En de moeder is Elke K. Een model Sport AA-merrie van Mijnze. En de fokker-eigenaar is de familie Tank. Nummer 57. De presentatie van nummer 57. Jinne T. van Sessing. Mag de volgende de baan in. Nummer 59, Lot van der Meijkade. Voorlopig kroon AA. De vader is Menne. De moeder is Sylvie van der Meijkade. Een sterdochter van Tjalle. Fokker-eigenaar is Willem Lokhorst uit Ederveen. En dat was de presentatie van Lot van der Meijkade. Dan krijgen we nummer 62, als ik het goed heb. Janke LW. Een voorlopige kroonmerrie van Johannes. Wilma LW. Een sterpreferente merrie van Gjalt is de moeder. Fokker-eigenaar de familie
Ludema uit Witmarsum. En dat was de presentatie van nummer 62. Nummer 64 stapt naar de jury. Lente van de Ridderdiek. Een voorlopige kroonmerrie van Alwin. En de moeder is Titia van Tjerkgaast. Een stemmerrie uit Bartelen. En de fokker-eigenaar is mevrouw A. Duiven-Lettinga uit Hartwerd. En dat was de presentatie van nummer 64. Dan krijgen we de volgende in de baan. Nummer 69. Koosje van de Kadik. Een voorlopige kroonmerrie van Bartelen. En de moeder is Tooske van de Kadik. Een sterpreferentiemerrie van Jasper. Fokker-eigenaar Hadeboer uit Sint-Johannesga. Nummer 69. Koosje van de Kadik. En ze zijn nog fris. Dat zien we. Ze hebben nog looplust. En dan krijgen we nummer 75. Lieve van de Zomerdijk.
Voorlopig kroon. De vader van deze mooie merrie is Johannes. De moeder is Frauke van de Zomerdijk. Een stermerrie van Bikkel. De fokker-eigenaar is H.A.M. Smit uit Wochnum. Nummer 75 staat opgesteld. Lieve van de Zomerdijk. Johannes maal Bikkel. Nummer 77. Lana van der Kadik. De voorlopige kroonmerrie van Tiede. De moeder is Dana van der Kadik. Een kroonsportmerrie van Maurits. En de fokker-eigenaar is Hadeboer uit Sint-Johannesga. Nummer 77. Lana van der Kadik. Tiede maal Maurits. Nummer 79 staat opgesteld. Grace Dame. Voorlopige kroonmerrie. De vader is Marcus. De moeder is Riske Dame. De jonge Wiemer. De fokker is R.S. Hoeksma uit Drogeham. En de eigenaar is R. Martens uit Uffelte. Marcus maal Wiemer. Nummer 79.
Nummer 83 komt in de baan. Jenneke van Dulven. Een voorlopige kroonmerrie. De vader is Tiede. De moeder is Janneke van Dulven. Een kroon dubbel A-merrie van Tjalke. Fokker-eigenaar is mevrouw W.P.H. van Tilburg uit Wijk en Aalburg. Nummer 83. Nummer 87, Jilske H. Een voorlopige kroonmerrie van Tiede. De moeder is Ilske van der Klei. Een stermerrie van Jasper. En de fokker-eigenaar is W.H.P. Hendricks uit Reuzel. Jilske H. Tiede maal Jasper. Nummer 87. En dan krijgen we, denk ik, nummer 89. Loeke van Holven. Triple A kroonmerrie. De vader is Tiede. De moeder is madame van het Brullenhof. Een stermerrie van Pier. Fokker is de heer Roel Delbroek uit Oudsbergen. En de eigenaar is E.B.H. van Onselen uit Ansen. Nummer 89. Loeke. Tiede maal Pier.
was de presentatie van nummer 89. En dan krijgen we nummer 92. Laliek van der Meijkade. Johannes is de vader. En de moeder is Lieke van der Wijzend. Een sterpreferente triple A-merrie van Pier. En de fokker-eigenaar is W.E. Lokhorst uit Ederveen. Nummer 92, Laliek van der Meijkade. En dat was de presentatie van nummer 92. En dan stapt de laatste van de driejarigen naar binnen. Een hele rubriek. 13 merries volgens mij. Nummer 93, Juffer van Burmania. De vader is Menne. De moeder is Kanne van Burmania. Een stersportmerrie van Maurits. De fokker is R.A. Faber uit Sint-Nicolaasga. En de eigenaar is K.D. Faber uit Hindelopen. Nummer 93, Juffer van Burmania. Menne maal Maurits. We hebben de groep gehad. We krijgen ze graag allemaal in stap in de baan. Mooi op catalogusvolgorde. Vanaf nummer 57. De jury is nog even in conclaaf. Wie wordt er kampioen en wie wordt er reservekampioen? Bij deze groep prachtige driejarige merries.
stappen even rond. De jury is er volgens mij zo goed als uit. Was even de discussie. We lieten ze op catalogus volgorde binnenkomen. We hadden ze ook op talvolgorde binnen kunnen laten komen. Maar ik geef het woord aan Corrie Terpstra. Ja, dankjewel. Dit zijn de 3-jarige merries die vanochtend in de individuele presentatie hebben gezien. De kopnummers van elke rubriek zijn terug in deze keuring. Ze lopen nu op catalogus volgorde. We gaan ze plaatsen van onderen naar het kopnummer toe. En ga de merries om de beurt binnenroepen en heel erg kort toelichten. Gewoon doorstappen en we halen er eentje uit. Dan beginnen we met nummer 64. Die mag opstellen op de middellijn. Nummer 64 is een evenredig gebouwde merrie met heel veel rasuitstraling, een lange hals. Heeft een correcte bouw, is iets hellend in het kruis. Heeft een hele goede kwaliteit beenwerk, laat een takmatige en ruime stap zien. Heeft voldoende ruimte in draf, maar zou iets meer oprichting mogen tonen. Vandaar deze plaatsing. De volgende die binnen mag komen is nummer 69. Merrie met heel veel front, die iets lichter in de hoofd-halsaansluiting kan, is verder correct gebouwd, iets hellend in het kruis, heeft een voldoende takmatige en actieve stap en een hele krachtige draf die nu in deze presentatie iets gehaast was, iets meer zijn pas mag afmaken, ook iets meer met het achterbeen onder de massa treden. Dus vandaar deze plaatsing. Dan 79. Een hele ...79 is een hele jeugdige, moderne merrie met een correcte bouw, een horizontale romprichting, goede bovenlijn, die een hele takmatige stap laat zien, ook over de rug stapt, in draf voldoende houding maakt en ook een goed achterbeengebruik laat zien. Deze merrie is vanmorgen kroonverklaard en dat is een kwaliteitsvolle merrie. Dan krijgen we nummer 83. Merrie met heel veel ras, veel statuur, ook verticaal in de hals, heeft een sterke bovenlijn, correct beenwerk. In stap laat hij veel ruimte zien, is in de bewegingsafloop voor ook helemaal correct. Liet een krachtige draf zien met een goed achterbeengebruik, maar zou iets meer lichaamsgebruik mogen laten zien. Vandaar deze plek. Dan komt nummer 57. Een merrie met veel jeugduitstraling, ook veel ras door de verticale hals. Een merrie die horizontaal gebouwd is, voldoende lengte in het voorbeen heeft, is iets gehoekt in het achterbeen. Merrie laat een hele ruime en actieve stap zien met veel lichaamsgebruik en een opwaartse draf met veel souplesse. Dan krijgen we nummer 87.
Een merrie met veel rasuitstraling, horizontaal gebouwd. Is ook verder ook correct in bouw, heeft heel hard en kwaliteitsvol beenwerk. Een merrie die een hele correcte stap laat zien, ook een ruime stap met veel lichaamsgebruik. In draf is hij krachtig met heel veel souplesse en lichaamsgebruik. Dan krijgen we nummer 77. Merrie met een goede rasuitstraling die heel sterk gebouwd is met een goede bovenlijn. Iets hellend in het kruis. Heeft een ruime stap met een goed lichaamsgebruik. In draf laat hij veel kracht zien en een opwaartse beweging met een goed dragend achterbeen. Krijgen we nummer 89. Nummer 89 is een langgelijnde horizontaal gebouwde merrie waar heel veel schoft in zit. Een merrie met een goede bovenlijn die iets hellend in het kruis is. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. Merrie laat een hele ruime en losse stap zien. Een draf met veel kracht en een opwaartse draf. Misschien iets meer souplesse mogen tonen, maar wel met een heel goed achterbeengebruik. Dan nummer 93. Nummer 93 is een hele moderne, jeugdige en luxe merrie met veel rasuitstraling. Een correcte en sterke bovenlijn, ook veel lengte in het kruis. Heeft heel fijn en droog beenwerk. Laat een ruime en actieve stap zien. En in draf is hij opwaarts met veel souplesse en een goed achterbeengebruik. Krijgen we dan nummer 59. Nummer 59 is een moderne, langgelijnde merrie met een sterke bovenlijn, ook voldoende lengte in het kruis. Heeft een ruime en actieve stap laten zien. In draf is hij heel lichtvoetig met heel veel buiging in het achterbeen, laat ook veel balans zien. Toen werd het spannend. Als derde geplaatst in deze rubriek is nummer 75. Nummer 75 is een langgelijnde, hele moderne merrie met veel rasuitstraling die horizontaal gebouwd is. Beschikt over hard en droog beenwerk. In de stap is hij takmatig, zou iets
resoluter mogen doorstappen. In draf waardeert deze merrie zich heel erg op. Laat een opwaartse draf zien met heel veel balans en souplesse. Kan schakelen in de draf. Een hele mooie plaatsing voor deze merrie. Toen ging het nog om de laatste twee merries. Nummer 62 en nummer 92. Kunnen jullie een beetje deze kant op komen? Als eerste kort bespreken op willekeurige volgorde, eigenlijk op catalogus volgorde. Nummer 62. Een hele moderne, langgelijnde merrie met vele rasuitstraling. Een merrie die opwaarts gebouwd is. Ook een goede bovenlijn laat zien met veel lengte in het kruis. Die een hele ruime, taktmatige stap laat zien. Waarbij ook de stap veel lichaamsgebruik toont. Die een opwaartse draf heeft met heel veel ruimte, veel schakelend vermogen en heel veel balans. En dan nummer 92, sorry. Hele grootramige merrie met veel ras, horizontaal gebouwd, is droog in het beenwerk, stapt met voldoende takt. En waardeert zich in draf heel erg op. Laat een hele krachtige opwaartse draf zien met heel veel kracht vanuit het achterbeen. Ook veel ruggebruik. Twee merries die erg aan elkaar gewaagd zijn. De reservekampioen van deze groep is nummer 92. En dan is automatisch de kampioen nummer 62. Een merrie met heel veel lichaamsgebruik, zowel in stap als in de draf en heel veel atletisch vermogen. Eigenaren gefeliciteerd met deze mooie groep merries. Dankjewel Corrie voor de uitleg van deze grote groep driejarige merries. Met de kampioen nummer 62, Janke LW. De jonge Johannes uit een sterpreferente merrie van Gjalt. Fokkers en eigenaren, familie Ludema uit Witmarsum, van harte gefeliciteerd. En natuurlijk zien we deze twee straks nog even terug. Maar laten we ook zeker niet de reservekampioen vergeten. Lalik van der Meijkade, nummer 92. Ook een prachtige Johannesdochter. Uit een sterpreferente merrie van Pier. Gefokt en in eigendom van Willem Lottekost uit Ederveen. De reservekampioen. Twee paarden die we vanmiddag terugzien voor het algeheel dagkampioenschap. Maar de rijpaarden die erachter staan lieten zich ook zeer verdienstelijk zien. Een hele mooie collectie. Een geweldige collectie driejarige merries. Het blijft voor de jury ook altijd weer spannend als ze afgelopen zomer, zelfs al in het voorjaar, die eerste premie hebben gekregen. Hoe ontwikkelt zo'n merrie zich de komende zomer? En als ze dan ook zo weer terugkomen in de baan, is dat natuurlijk ook een genot om te zien als jury. Prachtige merries, 13 kapitale driejarige merries. Allemaal kroon of voorlopig kroon. De linten worden gehangen.
De felicitaties worden ontvangen. En natuurlijk wensen we iedereen heel veel succes en plezier met deze hele mooie paarden. De foto's worden gemaakt. En dan gaan we zo genieten van een ereronde. Geef ze een applaus, de kampioenen. Nummer 62. En nummer 92. En dan volgen de rest van deze prachtige collectie merries. Gefeliciteerd allemaal en dank. Onze dank is groot voor de deelname. Geweldig. Dan gaan we snel door naar het volgende onderdeel. Dan vraag ik uw aandacht voor het volgende intermezzo. De vorige gehouden centrale keuring voor de eerste maal kunnen aanschouwen. De uitreiking van de Xerxina-trofee. En zou ik de dames Rinsema Pebesma en Rieneke Kamminga willen uitnodigen om de piste te betreden. En dan kan ik het verhaal inleiden. Het is de bedoeling dat we dit jaar voor de tweede keer de Xerxina-trofee gaan uitreiken. Die komt toe aan de beste sportmerrie vanaf 7-jarige leeftijd die op de keuring aanwezig is en minimaal subtop dressuur loopt. Wijlen Petra van den Heuvel heeft deze mooie prijs mogelijk gemaakt en zet daarmee een merrie in het zonnetje die zowel in exterieur, beweging als sportprestaties tot de allerbeste behoort. Ik hoef u, denk ik, nauwelijks Petra van den Heuvel nauwelijks te introduceren. Zij is helaas in februari 2021 op 71-jarige leeftijd overleden. Als speaker, hippisch journalist en hoofdredacteur van Friso heeft ze lange tijd een grote bijdrage geleverd aan de ontwikkeling van het Friese paard.
Ze schreef vele boeken over het ras, was initiatiefneemster van de videoserie Zijne Majesteit de Vries. Zelf fokte ze ook de bekende Edelien van Blessem, een jonge Sierk 326, met Jaap van der Weg uit Leeuwarden, 7-maal winnaar van de Gouden Sweepen, stamt uit haar fokkerij. Edelien, haar overgrootmoeder, is Xerxina model en preferent. En die was van Mark Keer Tabe. De in 1969 geboren Xerxina uit stam 50 was de stammoeder van de fokkerij van Petra van den Heuvel. En daarmee is meteen de naam van de Xerxina-trofee verklaard. U herinnert zich ongetwijfeld ook haar prominente rol tijdens het 100-jarig jubileum van de Koninklijke Vereniging Het Fries Paardenstamboek in 1979. Toen zij de jubileumshow mocht presenteren en zelfs Hare Majesteit Koningin Beatrix welkom mocht heten in de toen nog Frieslandhal. De eerste prijswinnaar van de Xerxina-trofee was in 2021 Renske Carmen van de Visserwei. Model Sport en Elite AAA, de Tjalke 397 keer Olof 315 afstammeling van Elvira Scholten en gereden in de lichte toer door Henny Roffel met 16 winstpunten in de lichte toer tot dusverre. Renske Carmen hebt u al eerder kunnen bewonderen in de lange lijnen bij de modelmerries. En ze krijgt de wisseltrofee voor de tweede keer. En die gaat vergezeld van een geldprijs van €750. De fokker en eigenaar en de ruiter krijgen ieder €250 bij het winnen van de prijs, die vandaag uitgereikt gaat worden door 2 vriendinnen van Petra van den Heuvel, Dukke Rinsema Bebesma en Rieneke Kamminga, die mede vorm gegeven hebben aan deze trofee. We stellen het bijzonder op prijs dat u hier vandaag allebei aanwezig bent. Hebt u nog behoefte om enige woorden tot ons te spreken? Nou, ik had een hele mooie speech voorbereid, maar alles wat erin staat heeft u zo net verteld. Dus nee, we hebben niks meer toe te voegen. Wij willen heel graag de prijzen uitreiken aan de fokker en eigenaar Elvira Scholten. En inmiddels zijn onze lintendames fraai uitgedost in hun Friese kostuums. En onze voorzitter, mevrouw Tineke Schokker, ook aanwezig op het middenterrein bij de uitreiking van deze prijs aan de fokker Elvira, de eigenares van Renske Carmen van de Visserwei, model Sport Elite AAA. En zij meldt zich bij Tjalling de Boer en Hagen Okkema. En dan is nu het moment daar, denk ik, om de trofee uit te reiken. En aan de dames Rinsema Pebesma en Rieneke Kamminga de eer. En natuurlijk een bloemetje zo dadelijk. En felicitaties van onze voorzitter voor Ja, zeker. Henny is, die is al weg, die is niet meer aanwezig, hè? Omdat het programma zo uitliep en die moest nog naar Exlo toe voor een wedstrijd. Dus helaas. Ja, ik kan dat nog wel even toelichten. Het was oorspronkelijk wel de bedoeling dat Henny Roffel deze Renske Carmen onder het zadel zou presenteren. Maar gegeven het feit dat er een wedstrijd voor de subtop in Exlo was vanmiddag, waar Henny dus ook aanwezig moest zijn, is ze helaas niet in de gelegenheid om deze uitreiking voor Renske Carmen voor de tweede maal in successie op rij winnares van deze eretrofee, de Xerxina, een fraai uitgevoerd kunstwerk en een aanzienlijk geldbedrag. En natuurlijk het allerbelangrijkste, de eer die bij een dergelijke onderscheiding hoort. Die is niet in geld uit te drukken, denk ik. Felicitaties, bloemen. Het kan niet op. Ik zou zeggen, dames, als wij hier mooi op de rij gaan staan, dan geven wij Tjalling de Boer
even gelegenheid om ons nog even te laten genieten van die topsportmerrie Renske Carmen van de Visserwei. Model Sport Elite AAA. En kijk eens wat een beweging, dames en heren. Terecht die bekroning voor de tweede keer op rij. Alle lof ook. Uiteraard alle lof en waardering voor Elvera Scholten dat zij Henny Roffel de gelegenheid geeft om op topniveau met deze Renske Carmen in de subtop dressuur uit te komen. En we hopen dat dat voorbeeld velen van u zal inspireren om ook een professionele ruiter, dan wel Amazone, op uw getalenteerde Fries te laten plaatsnemen om ook dat niveau na te streven. Richard Hofstra nog een keer toont die grijpende voorhand en een sterk ondertredend achterbeen in deze presentatie in de lange lijnen. Een lust voor het oog. Dank u wel, dames. En u, publiek, dank u wel ook voor uw enthousiasme bij deze presentatie. Nogmaals gefeliciteerd. En we gaan door naar het kampioenschap van de 4-jarige en oudere merrien met collega Dick Brummel. Dankjewel Henk. En we gaan over naar de kampioenschap 4 tot en met 6-jarige merries. Ook weer een hele grote groep. We willen graag nummer 102, 109, 117, 120, 122, 124, 128, 129 en 151 naar de baan. Misschien heb ik 107 overgeslagen, maar in ieder geval 107 wordt ook uitgenodigd. Dan hebben ze graag richting de baan komen. En dan stappen we zo weer 1 voor 1 naar de jury. Stappen van de jury af en we draven 1 ronde.
Kijk even naar de ringmeesters. Hoe ver zijn we? Als we 102 maar hebben, dan kunnen we beginnen. We doen het op catalogusvolgorde. Dan mag de eerste in de baan komen. Nummer 102 mag naar de jury komen. Dan gaan we beginnen met de eerste in dit kampioenschap 4 tot en met 6 jaar. 102 Ike T. van Sessing. De vader is Omer. De moeder is Tamke van Nico Stevels. Een modelmerrie van Uldrik. En de fokker-eigenaar is de familie Tank. Nummer 102 staat opgesteld. En natuurlijk mag u applaudisseren. Dat was nummer 102. Krijgen we 107. Brecht van de Galinga Staten. De vader is Pier. De moeder is Klaske van de Galinga Staten. Een ster sportmerrie uit Tjalle. En de fokker is Johan Oosterhaven uit Sum. De eigenaar is de heer Nicky Slegers uit Nuenen. Nummer 107, Brecht van de Galinga Staten. Pier maal Tjalle. Dat was de presentatie van nummer 107. Krijgen we nummer 109 binnen. Ela Sterra van de Mersken. Triple A. De vader is Johannes. De moeder is Sterre van de Boppelaan. Een ster sportmerrie uit Torben. En de fokker-eigenaar is de familie Okkema uit Siegerswoude. Nummer 109, Johannes Maal Torben.
Krijgen we nummer 117. Ilana Jede. Triple A Mary uit de vader Mees. De moeder is Reza S. Model, sport, preferent prestatie. En de dochter van Onne. De fokker-eigenaar is Stal Jede uit Vledder. Nummer 117. Ilana Jede. Mees maal Onne. Inmiddels komt nummer 120 binnenstappen. Hanna van de Dembro Stables. De nazaat van Johannes. En de moeder is Heddeke van de Dembro Stables. Een ster sportmerrie van Jorn. Fokker-eigenaar Dembro Stables Mierlo. Hanna van de Dembro Stables, nummer 120. Johannes maal Jorn. Krijgen we binnen nummer 122 Hadewig van Bommelstein. De vader van deze merrie is Elias. De moeder is Sanne TT. Model sportmerrie van Alwin. Fokker-eigenaar is J.J. van der Meulen uit Broek Noord. 122 Hadewig van Bommelstein. Elias maal Alwin.
Krijgen we 124. Grietje Geertje van de Lidse Grons. De vader is Johannes. De moeder is Geke. De stemmerrie van Tjalke. En de fokker-eigenaar is mevrouw J. Bootsma Hilkema uit Hichtem. Nummer 124. Grietje Geertje van Lids Grons. ...128 Isa van de Marwehoeve. Julius is de vader. De moeder is Machteld Z. Een kroonpreferente merrie van Thieme. De fokker is de heer E. Ludolfi uit Kolmerpomp. En de eigenaar is Van der Meulen uit Siggerswoude. Nummer 128. Krijgen we nummer 129, Ilana. De vader is Alwin. De moeder is Ietske G. Een stemmerrie van Deutschen. De fokker is mevrouw D. Netten uit Venlo. En de eigenaar is de heer Jos van der Broek uit Horsen. Nummer 129. Alwin maal Deutschen. Helena.
En dan krijgen we nummer 151, als ik het goed zie. Imke van het Boskzicht. Julius Maal Onne. Fokker Stoeterij Boskzicht uit Balk. En de eigenaar is Sjoerd Meekma uit Balk. Nummer 151. Imke. Vader Julius, moeders vader Onne. En dat was de laatste van deze groep nummer 151. Dan krijgen we de groep even wachten voordat ze binnenkomen. Oké, we laten ze gewoon in catalogus volgorde binnenkomen. We doen het net als bij de 3-jarige merries. Dan lichten we ze toe. En de laatste 2 blijven over dan. En daar halen we, dat wordt dan de kampioen en de reservekampioen. Dan hebben we de groep weer compleet. 4 tot en met 6 jaar. Een hele mooie collectie. En natuurlijk, welke 2 merries gaan erdoor naar het algeheel dagkampioenschap. En gaan een gooi doen om misschien wel het algeheel kampioenschap binnen te halen. Ik geef de microfoon aan Corrie Terpstra. Sorry, aan Jan Hellings. Oké, dankjewel. De 4 tot 6-jarige kroonmerries. Het zijn de merries die gisteren allemaal een kroonpredicaat gehaald hebben. De 151 had het al, die was als kroonmerrie gekeurd. Het zijn allemaal goed rassige merrie. Ze zijn allemaal sterk in de bewegingen. We hebben hier dan toch een catalogus, een kwaliteitsvolgorde in gevonden. Die gaan we nu even toelichten. We gaan ook weer van achter naar voor beginnen. We beginnen eerst met paard nummer 107. Paard die goed gebouwd is, mooi lang gelijnd is, sterke rug erin. Ook goed rastype. Mocht misschien iets meer rijker in het front zijn. Hij stapt wel goed.
Goede stap, actieve stap. Een draf, ook wel veel ruimte erin. Mocht misschien iets lichtvoetiger zijn, en daar op deze plaats. Dan hebben we nummer 120. Ook een paard dat goed in het rastype staat. Goed gebouwd is, evenredig gebouwd, mooi opwaarts gebouwd. Goed beenwerk eronder. Een voldoende stap, mocht er iets taktvaster zijn. Een draf mooi opwaarts en een voldoende kracht erin, daar op deze plaats. Dan nummer 129. Een merrie die sterk gebouwd is, hoogbenig is, modern gebouwd. En goed in het rastype staat, mocht misschien iets meer luxe hebben. Een actieve stap heeft, ook een ruime stap. Een draf veel ruimte, maar daar een iets meer snelheid in het achterbeen mocht hebben en daarom deze plaats. Dan hebben we 122. Een merrie die qua rastype het er een beetje bovenuit steekt. Mooie reale voorhand heeft, veel behang. Dus qua rastype scoort hij heel goed. Ook in de bouw, lang gelijnd, grootramig, hoogbenig. En de stap is voldoende ruim en krachtig. En de draf maakt hij ook wel mooi opwaarts, mocht hij iets lichtvoetiger zijn. Daarom deze plaats. Dan nummer 124. Ook een modern gebouwd paard, grootramig, hoogbenig, goed in het ras staande. Mocht er iets meer luxe opdruk hebben, actief stappend. En de draf ook veel ruime passen maken met veel vermogen. Mocht er iets meer balans in tonen, blijft iets gehaast en daar op deze plaats. Dan hebben we 151. Een paard met heel veel statuur, grootramig. Sterk in de bovenlijn. Goed stappend. Actief stappend. En de draf ook ruime passen maakt met voldoende balans. Mocht daar net iets meer in het front klimmen. Maar een mooie presentatie. Blijft er nog 4 over. De volgende paard is nummer 102. Ook een langgelijnde merrie. Met een luxe opdruk. Goed stappend. Heel sterk achterbeen. Goede balans erin. Mocht er dan nog iets meer in klimmen. Vandaar deze plaats. Dan nummer 128. Merrie met veel front erop. Ook modern gebouwd. Kruislegging hadden we graag iets correcter gezien. Goede stap erin. Heel veel kracht in de draf. Goed opwaarts met voldoende balans. Dan hebben we nog 2 paarden over. Ik ga ze eerst op catalogus volgorde toelichten. De nummers 109. Paard dat voldoende het rastype staat, mooie front erop heeft. Het hoofd kan iets luxer zijn. De bouw sterk gebouwd is, sterk in de verbinding, fractie neerwaarts. En de stap veel activiteit heeft, goede takt erin heeft. En een draf, heel veel vermogen in het achterbeen, mooi wegzettend voorbeen. En dan hebben we 117. Een heel rassige merrie, veel front erop, heel veel rasopdruk. Ook lang gelijnd, een lang kruis erin. Een
goede stap erin en een draf met veel ruimte, veel souplesse en mooi opwaarts. Voor ons vandaag heeft toch het verschil gemaakt in de enorme krachtige draf. En daarom wordt kampioen nummer 109. Eigenaar, gefeliciteerd. Ja, geweldig. 2 hele mooie kampioenen. Ela Sterre, de Johannesdochter uit de Torbenmoeder. En nummer 117. Ilana Jede, een mooie dochter uit Mees. En moeders vader is Onne. 2 prachtige merries die we natuurlijk straks terug gaan zien voor het algeheel dagkampioenschap. 109 kampioen, 117 reservekampioen. Geweldig. De 2 koppaarden zien we straks terug voor het algeheel kampioenschap. En dat gaat niet zo heel lang meer duren. Maar we krijgen eerst nog een ander onderdeel. Een heel belangrijk onderdeel zo. Maar we wachten eerst even op de ereronde van deze groep. De linten zijn volgens mij geplaatst. En volgens mij een hele trotse Ela Okkema. Volgens mij is het paard naar haar genoemd.
dan gaan we over naar het volgende onderdeel. En best wel een heel belangrijk onderdeel, want als we deze paarden hier zo zien lopen, dan hebben we daar ook natuurlijk fokkers voor nodig. En we weten allemaal, we hebben de laatste jaren veel grote fokkers verloren. Het fokkeren is best wel een probleempje, wordt dat. Maar het KFPS heeft natuurlijk het Jong KFPS, Vereniging van Liefhebbers van het Friese Paard, tussen de 16 en de 35 jaar. Die heel veel organiseren qua activiteiten, heel veel netwerken hebben en heel veel dingetjes doen. Discussieavonden, voorlichtingsavonden, activiteiten, van alles vindt er plaats. Daarnaast is er voor een aantal jaren terug de Jong Fokkersprijs in het leven geroepen. En sinds 2017 hebben we dus ook de Jong Fokker van het KFPS, Jong KFPS. Een prachtige prijs, een dekking van te waarde €1000. En wie is dat dit jaar? Het is wel mooi om te zien, het is een oud bestuurslid uit het Jong KFPS. Maar dan geef ik toch even het woord aan het Jong KFPS zelf. Goedemiddag allemaal. Ik mag vandaag de Jonge Fokkerprijs van 2020 uitreiken. Het was mooi om te zien dat er een heel groot aantal Jong KFPS'ers meededen aan de strijd. Ook was het mooi om te zien dat er veel veulens door Jong KFPS'ers met een eerste premie waren en enkele kampioenslinten. Maar er kan er maar iemand winnen en dat is geen onbekende van ons. Zij had dit jaar mooie prestaties op de keuringen, waaronder haar paradepaardje, die in Amerika een eerste premie behaalde, kampioenslint mee naar binnen mocht halen en kroon werd. En dan heb ik het over ons oud bestuurslid, Amarins de Vries. Je mag naar voren komen. Heb je er ook gezien? Ja, ze komt daarop. Nee, ze wist van niks. Rinske, geweldig gedaan. Ze kwam vanmiddag bij me. Ja, eigenlijk durf ik alleen maar de naam te zeggen. Maar je hebt al veel meer gezegd en dat gaat je heel goed af. Over een paar jaar kun jij mooi de centrale keuring spiekeren, denk ik. Rinske, bedankt. En natuurlijk de felicitaties. Geweldig om te zien. Een prachtige prijs. En we zijn zo afhankelijk van fokkers als we dit evenement in stand willen houden. En dan gaan we even een hele mooie foto maken. Met een gratis dekking te waarde van €1000. En Amarens, ik weet niet of u het weet, maar dat houdt ook altijd in dat je nu een ereronde gaat lopen. Nee, dat is een grapje hoor. Maar van harte gefeliciteerd. Bloemen van het stamboek, de felicitaties. En ze hadden het echt niet gedacht, als ik het Fries goed versta. Ja, natuurlijk mag je wat zeggen. Ja, natuurlijk. Hoe vind je dat? Had je dit verwacht, deze prijs? Nee, ik zat al in de auto terug. En mijn man die belde en die zegt, je moet nu terug, want je bent wat vergeten. En ik dacht al, dat slaat nergens op. Maar ik ben wel teruggekomen en nu snapte ik het. Dus nee, super. Hartstikke leuk, dankjewel. Heb je veel Friese paarden? Ja, nou veel. Een stuk of 11. Nou, dat zijn best wel veel. En gelukkig dat je naar je man geluisterd hebt. Dat is altijd nog wel een probleem soms bij een vrouw. Maar, van harte gefeliciteerd. En een applaus heb je verdiend, denk ik.
Dan willen we graag de 7 jaar en oudere merries naar de baan. 153, 155, 156, 170, 177, 183 en dat zijn ze. Graag de 7 jaar en oudere merries, model of voorlopige modelmerries richting de hoofdring. En voor deelnemers aan de tuigrubriek Tandem voor de Sjees wilt u er rekening mee houden dat u na het kampioenschap van 7 jaar en ouder wat zo dadelijk zijn beslag gaat krijgen aan de beurt bent. Zeven jaar en oudere stermerries gaan we mee aanvangen. En we moeten het tempo er een beetje in houden, anders zijn we niet voor het donker klaar. Nummer 153 mag de baan binnenkomen. Zoe K. Dochter van Bartelen. De moeder is Willemien B. De stermerrie van Beert. Fokker-eigenaar is H. Kuiper uit Oosterend. Nummer 153. De modelmerrie Zoe K. Een relatief niet al te grote groep 7 jaar en ouder is aan het strijden voor het kampioenschap. Deelnemers aan de tandemrubriek zou ik willen verzoeken om deze alvast gereed te maken en hier even op het achterterrein los te rijden. En dan bent u dadelijk na het kampioenschap der 7-jarigen aan de beurt. 155. Janneke van Dulven. Modelmerrie van Tjalke. De moeder is Imke van Panus. Een model preferente prestatiemerrie van Jasper.
Fokker-eigenaar mevrouw W.P.H. van Tilburg uit Wijk en Aalburg. Nummer 155. Nummer 155, Janneke van Dulven. Wie is het dan? Dankjewel voor de presentatie. Krijgen we de volgende 156. Wietske. Een modelmerrie van Tjalle. En de moeder is Ietsje van Altena. Een stermerrie van Meeuwis. Fokker-eigenaar de heer G. Samplonius Merns en Maartje Vriend Merns. Nummer 156. Nummer 156. Wietske. Tjalle maal Meeuwis. Nummer 170. Salvador van Lutkepenjem. Een modelmerrie van Hessel. Akkersetske van Lutkepenjem. De stermerrie van Jasper is de moeder. Fokker is N.J. Ozinga uit Boyle. En de eigenaar is Arno Thomassen uit Lunteren.
krijgen we nummer 177, Sanne TT. Modelsport. De vader is Alwin. De moeder is Tessa Bijtske T. Een sterpreferentenmerrie van Beert. Fokker is G.H. Timmer uit Tiel. En de eigenaar is J.J. van der Meulen uit Broek-Noord. Deelnemers aan de tandemrubriek die verwachten wij op korte termijn hier in de vooropstelling. 4 combinaties derhalve. De heer Jelmer Chardon, Jelle van der Kooi, Gooitse Wester en Fijke Holtrop. En dan krijgen we nummer 183, Valentina van der Ridderdijk. Modelsport, AAA. De vader is Alwin, de moeder is Winnie Utemaar. Een sterdochter van Fritsen. De fokker is mevrouw A. Duiven-Lettinga uit Hartwerd. En de eigenaar is J.J. van der Meulen uit Broek-Noord. Valentina van de Ridderdijk, model sport AAA. De laatste van deze groep. Dat was de laatste. Dan mogen jullie in catalogusvolgorde weer binnenkomen in stap.
Na dit kampioenschap krijgen we een rubriek tuigen en daarna een verzoek aan de eigenaren van de paarden om klaar te staan voor het algeheel kampioenschap. De beste 2-3-jarigen, 4 tot en met 6 jaar en 7 jaar en ouder. Houdt u alvast gereed. We hebben een kleine tuigrubriek en daarna gaan we direct door naar het algeheel dagkampioenschap 2022 hier in Haarlem. Ik geef de microfoon aan mevrouw Zwaga. Ja, dankjewel Dick. Een groep 7 jaar en oudere merries, allemaal modelmerries en veel kwaliteit in de baan aanwezig. We gaan deze paarden niet volledig op tal zetten, maar ik maak in deze groep een reservekampioen en een kampioen bekend. En die mogen dan op gaan stellen. Het zijn paarden die goed stappen, paarden die extra draven met een heel goed achterbeengebruik en paarden die goed in het model staan. Reservekampioen van de 7 jaar en oudere merries is geworden catalogusnummer 177. En kampioen van deze mooie groep modelmerries is een merrie die vanochtend voor een 9 stapte en voor een 9 draafde. Dat geldt voor catalogusnummer 170. Nummer 170, kampioen Salvador van Lutkepenjum. De Hesselmaal Jasper. Natuurlijk willen we graag ook even Arno Thomassen bij deze mooie merrie hebben. Van harte gefeliciteerd. En een hele mooie reservekampioen, 177, Sanne TT. Een merrie die al heel wat gepresteerd heeft, zowel in de sport, maar ook in de keuringsbaan. Model Sport, AA. De Alwin Malbeert van eigenaar J.J. van der Meulen naar Broek Noord. Natuurlijk ook van harte gefeliciteerd. Mag ik de dames Reen Niesing en Jolanda Slootjes even attenderen op het feit dat ze zo dadelijk aan de beurt zijn. Hier te jureren bij de tandemrubriek. En dan geven we deze merries nog even een applaus. Nummer 170. Salvador. En 177. Sanne TT.
Dan geef ik het woord weer aan Henk Dijkstra. Ogenblikje geduld even. We zijn nog in afwachting van een tweetal combinaties die nog druk op het achterterrein bezig zijn om de paarden in gereedheid te hebben voor dit specifieke tandemrubriek op deze centrale keuring. In de aanloop naar het hoogtepunt van het keuringsseizoen 2022, de aanwijzing van de algemeen dagkampioen. De deelnemers daarvoor die worden zo dadelijk in de vooropstelling verwacht. Even de nummers voor het algeheel dagkampioenschap. Nummer 42, het jeugdkampioen van gisteren. Nummer 62, nummer 92. Nummer 177. ...109, 117 en 170. En daar is nummer 3. En dan verwachten we zo dadelijk ook Jelle van der Kooi hier in de vooropstelling. En is het veld van 4 combinaties, want helaas blijft 184 met Augustinus Hoekstra afwezig. En dat betekent dat we dus de wedstrijd zo dadelijk gaan beginnen met 4 deelnemers die die specifieke discipline tandemrijden aan u gaan demonstreren in een, naar wij hopen, een boeiend gevecht om de eerste, de tweede, de derde, dan wel de 4e prijs. Want dat is waar het om draait in deze rubriek.
Wat ons betreft mogen ze binnenkomen. Verwachten we als eerste 166. Eisen 489. De grootheid in tuig. Meervoudig kampioen in tuig. Samen met stalgenoot. Viervoudig kampioen van de hengstenkeuring. Jurre 495. Rijder-eigenaar Jelmer Chardon. 2 zonen van Maurits 437 die destijds ook uitblonk in tuig. En hier aan u voorgereden door Jelmer Chardon. Dan met 58 Tjitte van Saint-Serhus en die is van Andries 415 uit een Jaspermoeder. En Vincent, een jonge Jasper uit een Oegemoeder. In eigendom bij Jelle en Mechtel van der Kooi in Sint-Nicolasga, aan u voorgereden door Jelle van der Kooi. Vervolgens met 85 aan de sjees Alwina van Hikkaard, stersport van Ulke uit een Anton Moeder. En Anneke van Hoveniers-Wester, een stermerrie van Pier 448 uit een Ulke Moeder. In beide gevallen eigenaren Gooitsen en Linda Wester te Tjerkgaast, gereden door Gooitsen Wester. En last but not least, ervaren tandemrijder met Jasper T. Sport van Norbert uit een Beertmoeder. Van Albert Wim Andela in Welsrijp en Bettina H. van Hinne 427 uit een Thomasmoeder van Fijke Holtrop in Bayem, in dit geval gereden door de baas zelf, Fijke Holtrop. Een hele lastige discipline om die paarden recht voor elkaar te houden. Sommigen doen dat tweehandig, anderen vanuit de Achenbach, het Achenbach-systeem, ooit ontwikkeld door de naamgever in Duitsland. Inspectie door de jury, in dit geval Jolanda Slootjes, arbiter van dienst in dit geval. En de jury bestaat uit voorzitter Esther Een en mevrouw Ilse Niesing. 4 combinaties, er is ruimte voldoende in deze schitterende piste. Dus heren, ik zou zeggen, gun elkaar de ruimte en laat die paarden even voor ons showen zoals het hoort. En dan gaan we genieten van deze 4 combinaties met aan het hoofd dus Jelmer Chardon met Eisen en Jurre. Jelle van der Kooi, Tjitte van Saint-Serhus en Vincent. Alwina en Anneke met Gooitse Wester. En tenslotte Jasper T. en Bettina met Fijke Holtrop. Wat een beweging, dames en heren, bij deze tandems. En wat is het moeilijk en wat gaat het prima. Ja, mag uw applaus. Doet die paarden nog beter lopen, dames en heren. En kijk die Jelmer Chardon eens genieten. En dat geldt ook voor Jelle van der Kooi. En ook voor Gooitse Wester en Fijke Holtrop. Prachtige sport. Een officieel wedstrijdnummer ook op vele concoursen in Nederland. Het Friese tuigpaard nog altijd heel graag gezien en veel gevraagd. En daarvoor komen wij in de zomer naar al die concours hippiek evenementen in Nederland en Friesland. En we gaan eens kijken of de jury al een voorlopige plaatsing tot stand heeft gebracht. Ze gaan van hand veranderen. En dan komt de strijd in een beslissende fase. En het lijkt erop, of kost het de heren geen enkele moeite om die paarden zo prachtig voorwaarts en mooi in cadans aan u te presenteren. En laat u zich nog maar eens even horen voor deze toppers in tuig.
166, 67, 58 en 85. Nou denkt u vermoedelijk, maar 4 tandems in de strijd, dat zal wel in 1 keer tot een uitslag leiden. Nou, dan kan ik u geruststellen, dat is niet het geval. We gaan nog even een spannende overkamping beleven tussen de eerste 2 tandems. De grootmeesters Jelmer Jardon en Fijke Holtrop, die nemen de handschoen nog een keer op en gaan ons hun tandems nog in een topvorm presenteren in deze overkamping. En daar gaan we met elkaar nog eens eventjes van genieten. Daar komen ze. Wat een demonstratie van menkunst toch, dames en heren. En kijk die Jelmer Jardon eens even genieten. De hele dag druk in de witte kleding. En hij grijpt toch zijn kans om deze beide tophengsten even aan u te tonen. En natuurlijk, good old Fijke Holtrop. Hij geniet ook volop van Bettina H. en Jasper. 2 oprechte liefhebbers van onze tuigpaardensport. Wat wil je nog meer? Ze zijn nog een keer van hand veranderd. En dan komt u zo dadelijk nog een keer op de linkerhand. En de strijd in de beslissende fase. Wie gaat er met de hoofdprijs aan de haal? Wordt dat Jelmer Jardon of wordt het Fijke Holtrop? En de winst die gaat naar Jorbert. En het zilver gaat naar Bayem. En het brons naar Sint-Nicolaas Ga. En dat geldt ook voor plek nummer 4. Wat een topsport. Jelmer Jardon, hij grijpt hier de zege. Met dank aan u, enthousiast publiek uiteraard. En dank ook aan deze beide vechtersbazen in de tandemsport. Jelmer Jardon en Fijke Holtrop. En voor een korte toelichting geef ik met alle genoegen nog even het woord aan mevrouw Esther Reen als voorzitter van de jury. Dankjewel Henk. Prachtige rubriek, meer spannen, altijd spannend, houden ze goed voor elkaar. En bij het tandem kijken we ook altijd naar het voorste paard, dat moet een showpaard zijn. Het achterste paard moet natuurlijk de kaart trekken. De winnaar van vandaag heeft gewoon 2 showpaarden voor de wagen staan. Gefeliciteerd. Goed zo, keurig hè. Nou, dan hebben we toch even kunnen genieten van 4 tandems die alle 4 een hele aansprekende presentatie hebben verzorgd. Ja, dan moet ik Jelmer toch nog eventjes lastigvallen. Ik weet dat hij druk heeft en hij moet zo dadelijk weer acte de présence geven in de kampioensronde. Maar grote waardering dat je toch de moeite neemt om met deze 2 toppers in tuig aan ons te laten zien. Dan kunnen wij genieten. Is wel een extra inspanning, maar ja, aan de andere kant, adel verplicht. Je bent kampioen en je hebt het met eer tot een goed einde gebracht. Van harte gefeliciteerd. Ik hoop dat je hebt genoten. Dat zeg je goed, Henk. Wij genieten hier inderdaad. Het is fantastisch. Natuurlijk is het mooi dat ik hier kom, maar ik vind het nog fantastischer dat ik hier mag rijden met dit publiek. Kort en krachtig, zeer gewaardeerd de reactie van Jelmer Jardon. U bent er klaar voor, dames en heren? Ja, nog niet helemaal. Ik zie dat de voorzitter van het Friese tuigpaard, Mechtelt van der Kooi, nog drukdoende is om ook Gooitse Wester te bedanken en te voorzien van een rozet en een gevuld envelopje. En dan hebben wij als liefhebbers van de tuigpaardensport, specifiek de Friese tuigpaardensport, weer even kunnen genieten van die zwarte parels uit het moederland, uit Friesland. Ik zou zeggen, Friesland, Boppen, Jelmer Jardon, laat u nog even genieten van IJssen en Jurre.
En Bettina H. en Jasper met Fijke Holtrop. Jette van Seenserhoes en Vincent met Jelle van der Kooi. Alwina van Hikkaard en Anneke van Hovenier-Wester met Goitsen-Wester. Het leven is één groot feest met Friese tandems in de baan. Een ovatie voor Jelme Chardon, Fijke Holtrop, Jelle van der Kooi en Goitsen-Wester. Pas op, hij gaat nog even van hand veranderen en dan komt hij nog een keer voorbij de ereloge. En dan beloont u hem op gepaste wijze. Ja, ja. IJssen en Jurre, kampioen van Nederland en hier ook aan de macht in deze tandemrubriek. Dankjewel Jelme Chardon, dankjewel Fijke Holtrop, dankjewel Jelle van der Kooi en ook dankjewel Goitsen-Wester. Ja, dat is zeker mooi. Hij krijgt er geen genoeg van, die Jelme Chardon. Fantastische genot voor het oog. Topambassadeurs van onze aangespannen tuigpaardensport, alle vier. En Dick, aan jou de eer om het absolute hoogtepunt van deze tweede keuringsdag van de centrale keuring te presenteren. Dan gaan we ze natuurlijk zo dadelijk van start met wat toch ook een hoogtepunt moet worden. Zo tegen 6:30. De verkiezing van de algemeen dagkampioen. En daarvoor geef ik met alle genoegen, ik hoop niet voor de laatste keer, maar misschien wel vandaag, het woord aan mijn zeer gewaardeerde collega Dick Brummel. Dankjewel Henk. Het is even wachten. Jelmer zat natuurlijk net nog op de chase met een tandem paarden ervoor. Hij moet even de spullen veilig bij de vrachtwagen zien te krijgen en veilig op de vrachtwagen zien te krijgen. Want ja, als je 2 dekhengsten voor de chase hebt, daar moet je wel heel zuinig mee omgaan. En dan wachten we zo op de merries voor het algeheel dagkampioenschap. Daar doet ook aan mee de jeugdkampioen Nine van het Rijnsfield, nummer 42. Dan willen we graag nummer 62, Janke LW. Dan willen we nummer 92, Laliek van der Meijkade. ...109, Ela Sterre van Merksen. 117, Ilana Jede. 170, Salvador van Lutkepenjem. En nummer 177, Sanne TT. Heb ik omgeroepen nummer 42, Nine van het Rijnsfield.
De jury mag plaatsnemen midden in de baan. En dan mag de laatste loodjes na een lange dag. Een dag die toch een beetje moeizaam verliep door de weersomstandigheden af en toe. Ondanks dat denk ik dat het geweldig verlopen is. Het belangrijkste is dat we zeker geen ongeluk hebben gehad. En we gaan nu naar het laatste moment van de dag. Wie wordt er dit jaar kampioen en reservekampioen centrale keuring 2022 hier in Harig? Als eerste staat opgesteld Nine van het Rijnsfield. Nummer 42, vader Tiede. De moeder is Veerle van Schever. Moeders vader is Take. De fokker is Leeuwe Wiersma uit Damboude. En de eigenaar is Toeterij Galoper uit Berkel en Rodenrijs. Nummer 42. De presentatie van de jeugdkampioen van gisteren. U mag natuurlijk applaudisseren. Nummer 42, Nine van het Rijnsfield. Nummer 62, Janke LW. De vader van Janke is Johannes. De moeder is Wilma LW, een sterpreferentenmerrie van Gjalt. En de fokker-eigenaar is de familie Ludema uit Witmarsum. En net zat hij nog in het pak op de chaise en hij loopt dan weer achter de merrie. En hij zegt al, ik heb hem wel eens heel snel uitgekleed, maar ik heb nog nooit zo snel mij aangekleed. Maar ook dat kan jammer. En dat was de presentatie van nummer 62. Dan krijgen we nummer 92. Laliek van de Meijkade. Vader Johannes.
moeder Lieke van der Wijsend. Een sterpreferente Mary van Pier. De fokker-eigenaar is Willem Lokhorst uit Ederveen. Nummer 92. Nummer 92, Laliek van der Meijkade. Krijgen we nummer 109. Ela Sterre van de Mersken. De dochter van Johannes. De moeder is Sterre van de Boppelanen. Een ster sportmerrie van Torben. Fokker-eigenaar is de familie Okkema uit Siegerswoude. Nummer 109. Ela Sterre van de Mersken. Johannes maal Torben. Ilana Jede, nummer 117. Vader Mees, moeder is Reza S. Model sportpreferente prestatiemerrie van Onne. Fokker-eigenaar Stal Jede uit Vledder, nummer 117.
Nummer 170. Salvador van Lutkepenjem. De vader van deze mooie merrie is Hessel. De moeder is Akke Setske van Lutkepenjem. Een stemmerrie van Jasper. De fokker is N.J. Ozinga uit Boyle. En de eigenaar is A. Thomassen uit Lunteren. Nummer 170, Salvador van Lutkepenjem. En dan krijgen we voor vandaag de laatste die richting de jury stapt. Voor het algeheel dagkampioenschap 2022 hier in Harig. En niet de minste merrie, al heel veel gepresteerd, zowel in de keuringsbaan, maar ook in de sport. Sanne TT, vader Alwin en de moeder is Tessa Bijtske. Fokker is G.H. Timmer uit Tiel en de eigenaar is J.J. van der Meulen uit Broek Noord. Nummer 177, Sanne TT, Alwin maal Beert. Dan mogen jullie weer in catalogusvolgorde binnenkomen. Met de jeugdkampioen op kop. Daarachter de kampioen en reservekampioen van de 3-jarigen. Dan de kampioen 4 tot en met 6 jaar. En de reservekampioen 4 tot en met 6 jaar. En dan de kampioen 7 jaar en ouder en de reservekampioen. En dan hebben we de groep weer helemaal compleet. De jury is eruit. We zien de paarden heel mooi rustig rondstappen. We komen aan het einde van deze mooie dag.
Maar wel het belangrijkste moment van dit weekend misschien wel. Wie wordt er de kampioen en wie de reservekampioen? En dat woord ga ik schenken aan Corrie Terpstra. Dankjewel. We sluiten vandaag droog af met een zonnetje. Het zijn 2 hele lange keuringsdagen geweest. Maar wat hebben we een kwaliteit gezien. Zowel op de vrijdag als hier op de zaterdag in de verschillende rubrieken. En hier in de kampioenskeuring vooral heel veel kwaliteit. Hele rassige paarden met goede bewegingen. We gaan zo meteen een kampioen en een reservekampioen aanwijzen. 2 paarden die aan elkaar gewaagd zijn. Een kampioen die goed stapt, maar ook een reservekampioen die heel goed stapt. En een kampioen die heel veel souplesse laat zien in beweging. En een reservekampioen die heel veel kracht in het achterbeen heeft en heel veel buiging in het achterbeen. Reservekampioen van de centrale keuring 2022 is nummer 109. Dat houdt in dat kampioen van de centrale keuring is nummer 62. Eigenaren gefeliciteerd en bedankt voor de presentaties. Dankjewel. Dan mogen de andere paarden de baan verlaten. En mag nummer 62 en nummer 109 opstellen. Nummer 62 kampioen, 109 reservekampioen. En we zien het. Laten we het kopje er even bij houden. Kijk om je heen en het kan heel snel gaan. Volgens mij gaat het goed, Agen. We hebben 4 mooie, prachtige paardendagen hier gehad. Voorselecties van de Pavo Friso. Daarna de keuringsdagen. En morgen kunnen we nog genieten in Ermelo van het Nederlands kampioenschap Dressuur Alraco. 5 dagen lang paardenplezier met het Friese paard. En eigenlijk kunnen we niet mooier eindigen dan zo in het zonnetje. Die mooie avondzon erop op nummer 62 en nummer 109. Dan gaan we even allemaal staan en dan krijgen we het volkslied.
Applaus. Dankjewel. Voordat we een ereronde gaan maken, wil ik iedereen, en vooral u als publiek, als fokkers, als eigenaren, enorm bedanken om het geduld te hebben gehad vandaag voor deze dag. Het was een koude dag, het was nat, het was van alle kanten weer een mooie dag met hele mooie kampioenen. Enorm dank aan jullie als eigenaren, fokkers en ook de trainingstallen. De jury wil ik bedanken van het KFPS. Iedereen van het kantoor KFPS die aan meegewerkt heeft. Maar ook natuurlijk hier de accommodatie, hier prachtig in Harig. De verzorging was prima. Alles netjes verzorgd en klaar, stond alles weer. En natuurlijk mijn mede-collega Henk Dijkstra wil ik bedanken. 2 geweldige dagen mee gespiekerd. Ik denk dat ik dan bijna, of wie ik dan ook vergeten zou zijn, wil ik dan ook bedanken. Een applaus voor iedereen die dit tot een succes heeft gemaakt. En dan gaan we genieten van de kampioen. Eerst even een ereronde met alleen de kampioen, nummer 62. Janke LW, Johannes Maal Gjeld. Geef hem er een waardig applaus. Maar, kijk, nummer 109 is dansen, die wilde graag achteraan. En die mag zo volgen. Hij mag, Pieter, je mag erachteraan. Geweldige kampioenen. Ela Sterre van de Mersken. Johannes Maaltorben. In eigendom van de familie Okkema. Reservekampioen. Dankjewel. Iedereen wel thuis. En nog een heel goed weekend.